De boerenkinderen in de klas, een kardieraat tot op de kei. Ja, lekker zo hoor. Ja. Het raadhuis met een pomper voor, een zandweg tussen koren door, het vee, de boerderijen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat voorgoed voorbij zou gaan. Wat leefden ze eenvoudig toen in simpele huizen tussen groen, met boerenbloemen en een heg. Maar blijkbaar leefden ze verkeerd. Een dorp is gemoderniseerd en nu zijn ze op de goede weg. Want ziet hoe rijk het leven is. Ze zien de televisiequiz, leven in betonnen dozen. Met flink veel glas, dan kun je zien of het bankstel staat bij Pien en de dressoir met plastic rozen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Je voelt hem, hè? We roepen jullie wel als je aan de beurt bent. Komt goed. Dankjewel. Ja, mag je echt laten liggen. Ja. Komt verder niemand anders te spelen. Het is jouw piano. Hey. Mooi stans. Mooie vleugel. Ja, dat is mooi, hè? Is je eigen vleugel? Het is je eigen vleugel, ja. Mooi. Straks zou je nog zeggen dat jij mij uitgekozen hebt. Dat zie je? Nee, ga je dus zeggen dat je hem uitgekozen hebt. 2014. Het besluit volgt op de conclusies van het Joint Investigation Team gisteren. Dat concludeerde dat de boekraket waarmee MH17 is neergehaald afkomstig was van een installatie van een brigade van het Russische leger. Rusland ontkent opnieuw elke betrokkenheid bij het neerhalen van de vlucht. Een groep van 270 nabestaanden stapt naar het Europese Hof voor de Rechten van de Mens. Een advocaat dient namens hen een schadeclaim in tegen Rusland. Het onderzoekscollectief Bellingcat en het Russische onderzoeksplatform The Insider hebben de naam achterhaald van een hoge Russische officier die betrokken was bij het neerhalen van vlucht MH17. Het gaat om Oleg Ivanikov. Hij had de leiding over de huurtroepen en rebellen in de Volksrepubliek Lugansk, een rebellenrepubliek in Oost-Oekraïne. Op basis van telefoontaps concluderen de onderzoekers dat hij direct betrokken was bij het transport van de boekinstallatie naar en van Oekraïne. In Limburg worden vaker baby's geboren met een aangeboren afwijking dan in de rest van Nederland. Dat blijkt uit onderzoek van de Universiteit Maastricht. Op elke 1000 baby's in Nederland hebben 28 een aangeboren afwijking, tegen 38 in Limburg. Het gaat om ernstige aandoeningen aan hart, nieren, urinewegen en de geslachtsorganen. De onderzoekers weten niet precies wat de oorzaak is. Armoede, overgewicht en alcoholgebruik zijn algemene oorzaken van aangeboren afwijkingen. Die problemen spelen ook in Limburg, maar niet meer dan in andere regio's, zeggen de onderzoekers. In België hebben zeker 90 leerlingen op 30 scholen een salmonella-besmetting opgelopen. Volgens Belgische media is de oorzaak niet bekend, maar de scholen bestellen hun eten allemaal bij dezelfde leverancier. Daar loopt nu een onderzoek. Het weer nog. In de loop van de middag ontstaan er enkele buien, mogelijk met hagel en onweer. In het weekend is het droog en zonnig. Het wordt 26 tot lokaal 30 graden. Dit was het NOS Journaal. Waar of geen waar, wij zijn er gewoon van Mickey Mei Noorderveen live. Lekker op de radio, op televisie of internet. Je kunt het op alle mogelijke manieren volgen. Wat kun je dan volgen? In ieder geval een heel soort gastnoorde bar met leuke evenementen, leuke clips. Nieuwsgierige verhaal natuurlijk, ook, maar vooral een heel soort live optredens. Een prot live muziek straks dus in Noorderveen live. 3 uur lang, graag ondadelijks. Goedemorgen
Museum? Met Joke van de Zonnebloem. Mag ik de aardappeleters van Van Gogh een dagje meenemen naar Jos in Tilburg? Ik doe voorzichtig hoor. Ja, kon dat maar. Jos uit Tilburg wil graag zijn favoriete schilderij zien. Maar dat is lastig met zijn handicap. En aangezien het museum niet naar Jos kan komen, gaan wij met Jos naar het museum. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Nederland heeft een guur klimaat voor spaarrente. Net boven nul. Stuur je spaargeld op vakantie. Naar landen waar het wel lente is voor je rente. Hoe je zo'n zonnige rente krijgt? Makkelijk en vertrouwd via Pink. Dat is het nieuwe sparen. Met één account bij diverse Europese banken. Bekijk de spaarvoorwaarden en alle rentes op pink.nl. Dat wordt inslaan! Alleen deze vrijdag tot en met zondag 1+1 gratis op alle make-up. En ook alle aanmerk gezichtsverzorging en reiniging 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Garantie. Het is ontzettend belangrijk. Bij Belisol begrijpen we dat maar al te goed. Daarom krijgt u bij ons niet alleen de beste kozijnen en deuren, maar ook nog eens 20 jaar garantie. Meer info op belisol.nl. Belisol. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Veel mensen denken dat elektrische auto's snel leeg zijn. Maar de Volkswagen e-Golf brengt je verder dan je denkt. Zo rijd je makkelijk een paar keer heen en weer van Tilburg naar Eindhoven op 1 acculading. Inclusief een verkeerde afslag. Met maar 4% bijtelling is de e-Golf ideaal voor de zakelijke rijder. En dat voor maar €52 netto bijtelling per maand. Alle reden dus voor een nieuwe elektrische Golf. Kijk snel op Volkswagen.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. Met Joert in ieder geval weer een heel soort live optreden hier in de studio. Maar ja, dit keer Joert, ik een heel soort praatgast mij oproepen om een leuke reis te ondernemen. Maar daar is wat geld voor nodig. Dus bij deze Halfvaste Beurs bij de Hoorn. We hebben meestal mij leuke festivals. Nou ja, van alles nog wat. In ieder geval in de komende 3 uur. Noorderwind Live, dus ik met live optredens. En natuurlijk mijn steun en toeverlaat. Een van de verste vloggers. Volkert, hoe is het met jou, jongen? Ja, best. Ja, ik iets moois wat, hè. Is er weer met de camera in de weer geweest? Ja, hij misschien had hij het nog doet. Hij doet het nog, dus dat is heel positief. Mooi, man. Ja. Wat voor weekend is het er? Ja, volle ding voorbereiden. We zijn met een project bezig, De Tocht heet dat. Dus een theatrale busreis. Dat gaat langs een aantal dorpen en mensen stappen daar dan uit en krijgen een heel uur lang iets te zien over de historie van het dorp. Ja. En dat maak ik in Nijbeetsdwan, in de Damsus. Dus dan mogen we vertellen theatrale manier hoe het dan vroeger ging in de turfgraverij. Okay. Ja, en dus bij Herman van Veen? Ja, goed. Dan komt hij niet door het blij te staan, zeg ik. Ja, dat is in het Harlekijn Cultuurtijdschrift. Daar vertelt hij alles in over het artcenter, wat er gebeurt, maar de mensen die daar werken. En zo stiet er dus ook een interview in over een of andere Friese theaterman. Volker de Wesseling. Oh ja, zei het er, ja. Nee, dus dat is heel, heel erg leuk. En ik van Simmer hebben we een groot project, een soort van Ieperloftspul. Daar in Soest op het artcenter. En ja, machtig. Alleen maar mooi. Minder mooi wie van de week toch het nijs wat bij u kwam, dat Johannes. Johannes nemen we een beetje bij de omroep net meer onder u is. Johannes zit in een kar waar het ondersteunt met zuurstofflessen al heel lang. Maar hij had een paar keer optreden hier bij u in Noorderwind, maar ik wie vaak de gast bij collega Arjen Overmaat.
En Johannes, of Volker, du had Johannes ook mee maken, hè? Ja, ik heb hem altijd wel in de vlag gehad dat er weer. En nee, Johannes wie altijd hartstikke vrolijk, grappig, humoristisch. En nou, die koest er echt wel bij hebben, Noorderwien. En hij was gewoon een grote Noorderwien-fan. Ja, en eigenlijk Noorderwien zonder Johannes. Ja, dat kunnen we u misschien wel net eens voorstellen, joh. Juist er iedere begroeven. Hij is 51 jaar. Nou ja, hij wie natuurlijk een persoon met een beheining. En ooit weer de voorspelling dat er net heel oud worden zou. Dus gelukkig had het wel die leeftijd helemaal. We kunnen hem wel missen, hè? Ja, toch wel. Het is wel even een ding waarvan je zegt van zo. Hey, ja. Altijd fleurig, altijd optimistisch. Doe has een bosje blom, mijn naam. Die komt speciaal bij u hier van de week in de gong te hingen. Ik heb hier een hele mooie kleurenfoto besteld. Die is nog onderwijs, dus die hingen we erbij als eerbetoon aan Johannes. Voor de mensen die de radio van haar, ik hoor nog in een bosje blom. Volkert, dankjewel. Wat leeft er steeds in een bosje blom, mijn naam? Ja, zij hebben we dat even bepraat. We zouden we met Johannes dan maar even een beetje herdenken in deze Noorderwien. En nou ja, dat had er eigenlijk verzinnen, dus dat hebben we denk ik zo heel mooi. Ik had een mooi plakje hier bij u in Noorderwien, tenminste mij de foto. Ik hoop dat er zijn rest vond had. Johannes, bedankt voor de mooie tijden, voor de mooie verrassingsbezieken die je altijd dien hast in deze studio. En de leuke kwarte telefoongesprekjes die ik dan meide hier. Dit is Hurt. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, ooh. I would hold you in my arms, I would take the pain away. Thank you for all you've done, forgive all your mistakes, and there's nothing I wouldn't do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I've hurt myself by hurting you. Some days I feel broke inside, but I won't admit. Sometimes I just wanna hide, 'cause it's you I miss. And it's so hard to say goodbye when it comes to this. Whoa, yeah. Would you tell me I was wrong? Would you help me understand? Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? And there's nothing I wouldn't do if I had just one more chance. I would look into your eyes and see you looking back. Whoa, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I've hurt myself. Whoa, if I had just one more day, yeah.
Piekenvel, speciaal voor Uus Johannessen neem ik het nog maar even. En hij werd 51 hier. En Mireia wie Joert van de Migge. En we vonden het heel toepasselijk om mij dit nummer toch een beetje afskeer van Johannes te nemen. En met deze ek een jong talent van Sagiet het leven ek weer terug te introduceren. Mireia, zeg ik jouw naam goed trouwens? Want je schrijft het niet als Marije, hè? Nee, inderdaad. Mensen zeggen altijd Mireille, maar het is Mireia met de E. Ja. Hoe lang zing jij al zo goed? Nou, ik heb sinds mijn 9e heb ik klassiek zangles. Maar ik heb ook een tijdje musical en pop gedaan. En ja, nu eigenlijk sinds ik 15 ben heb ik weer opnieuw klassiek zangles. Ik denk alles bij elkaar dat ik klassiek zing vanaf ongeveer 4 jaar. En ja, ik treed eigenlijk op al heel lang. Ja. Hoe zo begonnen? Van huis uit? Van je ouders meegekregen? Of is het vanuit jezelf ontstaan? Nou, eigenlijk een beetje vanuit mezelf. Ja, ik heb eigenlijk altijd wel van muziek gehouden. En, ja. Ja, dat doen wij ook en met veel plezier. Maar wat een stem, jeetje. Dankjewel. Is het elke dag oefenen en hoe vaak krijg je les? Ja, ik oefen eigenlijk elke dag wel. Ja, ik heb 1 keer in de paar weken heb ik zangles. Ja. Wauw. Nou, ik hoef jou niet te vragen wat je later gaat doen als je groot bent, zeker? Je bent ook kop groter dan mij trouwens. Ja, ik blijf zeker doorgaan met zingen. Ja. Ja, maar is dat de grote droom? Tournees, internationaal en zingen en nog eens een keer zingen? Nou ja, het is wel mijn droom natuurlijk, maar ik ben ook wel realistisch. Dus ik blijf wel gewoon school en opleiding ga ik doen. En ja. Goed, ik ben blij dat je er vanmiddag bent. Straks ga je nog een echt klassiek nummer gaan doen. Dankjewel alvast trouwens voor dit prachtige nummer. Dames en heren, applaus, ja! Jong talent, voor jou is ik graag de koers. Dan kijk ik van Katie Kos, Sisse. Jaren geleden, mag ik inmiddels wel zeggen, kwam je hier voor het eerst de studio binnen denderen. Nou, nog steeds bezig en een hele band om je heen, hè? Ja. Kun je ze even voorstellen? Ja, we zijn met z'n allen Katie Kos. Dus ik weet niet of we een persoonlijke... Ja, graag. ...nodig hebben. Ja. Op toets Danny van Galen. Ja. Op gitaar Heidse de Vries. Op drums Jeroen Brattinga. En op bas Jelle Brouwer. Ja. Nee, ik vind het altijd wel leuk om even de muzikanten naar voren te halen. Dat verdienen ze ook. In deze bezetting, hoe lang speel je al met deze band? Met z'n 5 nu vanaf vorig jaar februari. Nou ja, leuke dingen gedaan. Onder andere de Kleine Prijs van Friesland vorig jaar gewonnen. De finale trouwens, meestal komt er weer on. Iduna, Drachten bij deze, ook er even reclame voor meidje. Ik zag je op Bevrijdingsfestival, dus veel festivals gedaan? Ja, we zijn veel aan het spelen de laatste tijd. En er komt ook natuurlijk voor het aankomende festivalseizoen weer wat aan. Dus we hebben wat leuke dingen op de planning. Oerol gaan we naartoe. Oh, dat is leuk. Festival, Talship Races in Harlingen. Ja. Het wordt een mooie zomer. Ja, ik hoop het, ja. Oerol, helemaal te gek. Ja, fucking vet. Ja. We gaan straks praten. Je bent hier nog even met de hele band. Gelukkig niet voor 1, maar voor meerdere nummers. Maar welke ga je als eerste doen? You Got Me. Alright. Katie Kos, live in Noorderwien. You got me, and the things that you say will chase me forever. You taught me that the world won't exist without my surrender. And you got me, trying so hard but convincing my dark side. You got me, your ghost, he caught me, snapping his fingers and whispering those words. So I ran like a believer would run into God's hands. I know prayers won't help even though I remember you got me. Your ghost. Life's gonna bring you down. Bad times are coming. Try not to slip away. And I know you feel so alone right now. Oh, your soul is rising up and falling down. You lost me, flying around without being able to surround me like you used to surround the moves of your changes. You know prayers won't help even though you remember. Your ghost
alone right now. Oh, and I know you feel so alone right now. Oh, your soul is rising up, now falling down. And I know you feel so alone right now. You got me, and the things that you say will chase me forever. Wauw, Katie Goss en de hele band Jure Joert te gast. En ze doorgaan nog een aantal live nummers. En er staat hun dus een hele mooie simmer te wachten. Misschien ook wel een hele mooie zaterdag. In ieder geval zet het alvast in je agenda. 2 juni. De Plein en Café De Stam zal dan in ieder geval het decor en de locatie wezen. Van een aantal, maar ik zeg ze, jonge, nije, jouster bands. Of door die daarmee organisatie te kwart? Nee, van alles wat eigenlijk. Dus wat gearriveerde bands al en wat jongere bands is van alles eigenlijk. Ja. Is het een soort van festivaltje? Het is een festival. Het is gewoon een festival. Ja, het is 100% een festival. Dus dat, ik denk maar even meer altijd maar even voorzichtig. Wat voor status die hem er gewoon jouwen. Hey, wat game dan? Is de hele dag eerst alleen in de jongens? Het begint om 2 uur 's middags als ik het goed heb. Daar weet Joop iets meer van, want die organiseert het. Ja. En dat gaat zo door tot een uurtje of 12, geloof ik. En toen zit ik spelen, want je bent natuurlijk muzikant. Ja, ik zit in 2 van de 9 bands of 10. Nou, Brückenbauer? Nee, Brückenbauer doet even net niet mee. Oh, dan pak ik. Maar welke dus wel mee? Ik zit die avond in Rabbit Days en Jay Hunter. Okay, wat voor soort muziek hebben ze dan? Jay Hunter is emo punkpop en Rabbit Days is hele lieve lo-fi indie rock. Nou kennen we de Jouwer al heel lang als een fantastische plak van popmuzikanten. Toch dit initiatief, waarom? Ja, nou, we willen graag dat het wel de nij aan was dat het bloot is, man. Dus dat is ik een beetje de opzet van het festival, dat het de afstand tussen het publiek en de bands zo liefst mogelijk is. Ja. Dat mensen geïnspireerd werden door de bands die spelen. Ja, dus ging Grutte heen het podium gewoon lekker spelen op een... Ja, gewoon... echt letterlijk in de kroeg, hè? Ja, inside out, hè. In en buiten de kroeg is het idee. En in de kroeg staat de band letterlijk op de grond te spelen. Dus, ja. Hoe is het met onwas van je bent? Er komt wel wat aan, heb ik het idee, ja. Het is even rustig geweest. Ja, ik ben pieken en down. Ja, dat is altijd zo volgens mij. Hè. Dokkum is nou een beetje de place to be, volgens mij. Ja, daar komt een hoop leuk spul bij. Heel veel leuke bands bij. En die ouderen wie het vroeger, hè, maar de Serenes. En, ja, absoluut. Nou ja, Brückenbauers van deze wereld. En uiteraard Brückenbauer en net de 14 inderdaad. Ja. Maar er komt volgens mij wel wat aan. Dus, nou ja, Jeroen, hè, de drummer van Katie Kors, ik en jouster. Dus, ja. Nee, maar normaal, hij van die plakken. Snitsek bijvoorbeeld, dus is meer in de hip-hop sfeer. Maar dan ben je van die sterren, Snow On, dat gaat ook op een del. Maar dan komt er niet eens weer een lading leuke bands bij. Maar hartstikke leuk, Dokkum op dit stuit. Homesick, Abdomen, nou ja, neem maar op. Van alles wel inderdaad, ja. Die doet goed. Ja. Hoe zit het met die? Wat jonge muzikanten, zoals de pro die jonge jongen was? Ja, nou ja, we hopen dat het nog meer wordt natuurlijk. Dus ja, nee, dat is logisch. Maar we binnen bepaalde plek waar al die muzikanten wat bij elkaar komen? Ja, onze oefenruimte. Ja, hè? Dus de 851 Indie Headquarters. Ja. Dus we zijn 3 jaar terug zijn we verhuisd naar een nieuwe plek, want we raakten onze oefenruimte kwijt. Ja. En toen hebben we meteen met de koppen bij elkaar gestoken, zijn we een stichting begonnen en nu hebben we een oefenruimte waar we 24/7 terecht kunnen, dus zodoende. Ja, nou, dat klinkt misschien gek, maar je hebt ook wel een ruimte nodig als verzamelplak, hè? Ja, want anders kun je zo weinig. Hè? Nou ja, maar je zou niks eens een thuis bij meesten ontstaan, maar dat is vaak zo net. Hè? Nee, nou ja, als je als band wil oefenen, dat gaat in de huiskamer nog wel moeilijk. Dus dat, Ja, nou goed, boerenpleet, dat zou ik nog kennen, hè? Maar op platteland. Maar goed jongen, even het horen. Hoeveel bands spelen je er eigenlijk? 14 bandjes spelen er. 14? Ja. Wow. Ja, dat is heel wat, ja. We snelle changeovers? Ja, wel leuk om te melden is dat 4 bandjes van de muziekscholen ik spelen. Dus die zitten gewoon tussen de grote bands is maar programmeerd. Dus dat is leuk. En van alles wat. Dus van alle stijlen en voor iedereen wat wils. Ja, dat is heel breed wat dat ombelangt. Ja, heel breed programmeren, ja. Iedereen kan ik spelen daar dat ze willen. Dus, ja. Zullen er nog eens een nice Serenes tussen zitten? Ja, wie weet. Ik weet het net. Ja, ze samen kennen. Ja. Als liefhebber zou ik dat wel heel erg leuk vinden. Ja, je hebt nog meer van die... Kom zelf met de spelen, dat is klaar. Ja, maar wat ik al zei, belangrijk, mensen komen moer te kennen. Dat er een bepaald plak is, volgens mij, dat in Dokkum Exa, dat er toch een... Dokkum is volgens mij de lokale crew, Derek, dat weet iedereen bij me komt. Een muzikant elkaar treffen en dan stopt die band en dan gaat die weer met die terug. Ja, nou dat is bij ons ik echt zei, hè. Echt een kruisbestuiving van iedereen die een instrument speelt, die komt eigenlijk uiteindelijk wel bij ons terug. En dan proberen we ze, ik een beetje te stimuleren om in bandjes te gaan spelen natuurlijk. 14 bandjes in totaal dus. 2 juni, nog even de 10. Doen we het natuurlijk ook helemaal precies. Hoe laat beginnen? Ja, we beginnen 2 uur met het Waalorkest. En dan op 3 uur beginnen de bandjes eigenlijk. En dan tot 12 uur terug. Oh, rock and roll. Hele dag muziek, ja. En moet er nog wat entree betalen worden? Nee, dat is gratis, ja. Dus, ja.
Nou, wat bier en fris. En dat komt helemaal... bier, dat vinden we ook wel lekker, ja. Is er een site, Facebookpagina, wat? Ja, we hebben een Facebookpagina, Inside Out Festival. En dan kerst op zien wat er al speelt. Dus elke band is een beschrijving bij. Dus kerst ik even wat je kerst dus. Maar dat is een heerlijks barn, hoor. Dat is wel de bedoeling, ja. Ja, we zie ik de samenwerking met de muziekschool op en mijn horenmeester. Dus we proberen te groeien uiteindelijk. En dan een groot festival. Ja. Nou, Takemeer hoop ik wat bands hier van de jouwe erbij te zetten. Dan. Ik zit helaas qua planning nog vol, maar Takemeer, ik doe echt verschrikkelijk mijn best. Ja. Graag de jong talent. Jongens, nog een keer. Inside Out dus, 2 juni, jouwe. Ja. Net stenen met de hinnen. Welkom. Dankjewel, heren. Bruggenbouw nog even snel. Ja, er komt een nieuwe Bruggenbouw aan, jawel. Ja, Dan begon ik hoor. Ja, het is niet te geloven, maar het heeft 3 jaar geduurd. Maar er komt een nieuwe EP aan. Volgende week komt een nieuwe videoclip. En de eerste single is al met enig speurwerk te vinden via Bandcamp. Dus Nou, ik mail je mee van oorspraak om je hem, nou dat zal wat in december onwijzen, maar je mag Jerry even deel komen. Ja, dat wil ik heel graag. Leuk beentje, man. Ja man, het was, iedere keer als we hier speelden was altijd super. Dus hou ik je aan. Goed zo. Inside Out Festival en Bruggenbouw. Dames en heren, zie je het op Google of wat dan ook op Facebook. Dankjewel. Succes. Hartstikke mooi. Ik en hij. Een duo. Een dame en een heer. En met z'n beiden komen ze uit Engeland. Ben ze on tour, isn't it? Yes. Mr. Campbell. Yes. En Miss Lady Green. How? Lady, oh, that's good. Kaylin. How long is your tour on this moment? 6 weeks. Okay. 6 weeks? 6 weeks. In Germany, Copenhagen, and here in Netherlands. Okay, that's very nice. Let's talk later on, but we had an interview just now. I really like to have some live music here in the show. So can you play your first song? We will. We'll play a song that Kaylin wrote, and it's called The Sound of You. Live in Noordwien. The stirring of your coffee cup in the morning before I'm up, the waking yawn you take to greet the day. I can hear a symphony that plays your living melody. I love the sound of you. I love your voice, your breath, the beating of your heart, the whistling tune you chase but never catch. Oh, I love the sound of you. The song is always new. I love the sound of you. Your footsteps coming down the stair, a rhythm I'd know anywhere. Your laugh when you tease me just for fun, but the sweetest sound I'll ever hear, one that rings out crystal clear, sound of you saying I love you. I love your voice, your breath, the beating of your heart, the whistling tune you chase but never catch. Oh, I love the sound of you. The song is always new. I love the sound of you. When you're not around, the silence calls your name. If the music stops, I'll never be the same. Oh, I love the sound of you. I love your voice, your breath, the beating of your heart, the whistling tune you chase but never catch. Oh, I love the sound of you. The song is always new. I love the sound of you. I love your voice, your breath, the beating of your heart, the whistling tune you chase but never catch. Oh, I love the sound of you. The song is always new. I love the sound of you. Oh, I love the sound of you. The song is always new. I love the sound of you. Do, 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 do.
Robert en Kaylin, oftewel Campbell en Green. Ze komen uit Canada wij en Azië zullen ze nog een aantal nummers spelen. En dan praten we even uitgebreider over de tournee. Straks toch volle meer live optredens hier en natuurlijk leuk repeteren. Maar eerst... Het nice. Zeg, gebruik jij de app van je bank al? Dat is heel makkelijk en super safe. Je logt in op de bankapp met je persoonlijke code en doet je bankzaken. Je gegevens worden versleuteld verstuurd en als jij vergeet uit te loggen, doet de app dat zelf. Dus, bankieren met een app, dat is net zo veilig als het web. Meer weten over bankieren met een app? Kijk op veiligbankieren.nl. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? €555 korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Zeg, kom formidabele bij Citroën. Want de nieuwe Citroën C4 Cactus is met zijn unieke veersysteem nu wel heel comfortabel. En het voordeel is tijdelijk extra formidabel. Profiteer nu tot €2500 aan Citroën Advanced Comfortwaarde of Private Lease Comfortvoordeel tot €40 per maand inclusief at-home delivery op geselecteerde Citroën modellen. Kijk op citroën.nl. Citroën. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Kijk op prominent.nu. Besteed vandaag je vakantiegeld bij Vrijbuiter en win het hele aankoopbedrag terug. Zo zomerkorting. Dat is een zonnige zomerse aanbieding bij Kruidvat. Nu alles van Garnier Ambre Solaire 1 + 1 gratis. Smeer hem dus snel naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus dus terug met Noorderwind live. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Tieten Science. Vleesverwerker Fion Food sluit per direct zijn slachterij in Ljouwert, die nog maar zo'n februari open is. Nevens het bedrijf moeten er technische zaken aanpast worden, maar er ben ik vragen over het keuringsresultaat. De slachterij in Ljouwert verwerkt koude kadavers en in Nederland wordt gemiddeld 1,8% van de karkassen aangekat, zei het bedrijf, maar in Ljouwert is dat 5%. Fion wil nou van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit duidelijkheid ha over het verschil. Financieel roemt de slachterij toch alle problemen net goed, zei directeur kwaliteit Bert Eurlings van Fion. Nou, ik kan u wel zeggen dat wij de afgelopen week forse verliezen hebben geleden in Leeuwarden. En dat heeft er ook toe geleid dat we besloten hebben om nu even te sluiten. Jillet Anema, Jorrit Bergsma en nog 13 andere reetrieders verlitten de succesvolle Clavis-ploeg. Clavis had in fjouwer 153 overwinnings boekt, 1 Olympische en 6 wereldtitels hellen en 4 wereldrecords rieten. Dat er nou een eind komt aan de gearwerking, omdat er een verschil van inzicht is tussen coach Jillet Anema en Clavis-directeur Bert Jonker. Anema zal nou op zoek naar een nieuwe sponsor. Hij vertelt wanneer hij die hopen te vinden. Ja, tussen let en 4 te let. Want het is juist erom dat gesprek met en dan en dit soort dingen. Hier zit ik niks meer op. Het hele verhaal net. Ik hier liever helemaal gewoon stilhouden en gewoon rustig op achtergrond werken naar je organisatie. Clavis-directeur Jonker die wil verder in het reet rieden. Hij ziet het naar mensen van zijn ploeg. De fractie van lijst 058 in de Rie van Ljouwert wil weten wat het voor de gemeente betekent dat er van 1 juli in het hele land geen huizen meer bouwd worden met gashoorsluitingen. Dat had minister Ollongren zijn. Brancheorganisatie had de neetklok al let en ik lijst 058 maakt het hem zwaarder. De partij vindt het net verstandig om zo'n 3 zo'n haast trot te drukken. Lijst 058 wil weten om hoeveel huizen het gaat in Ljouwert die het nou nog op de tekentafel lezen en dus onpost willen matten. De landbouw wordt soms zwier troffen terug extreem waar. Een heel soort wetter in kwarte maar hagel en tonger en haast tropische temperaturen in maaien. Dat kan zwieren skeer opsmieten. De sector moet er toek op inspelen om goed met al risico's om te gaan. Jan Hipma van Adem jouwt een voorbeeld. Dat begint met drainage en de groen goed trollettend houden en dat soort dingen. En dan pas kom je boven in de groen en zeg je van nou ja, kleren. En dan moet het loon maar rondrennen dat het mooi extreem bebuien, het wetterdruk, al komt. Dan het waar, de zinnen erbij. Er zit een matige eerste wind en het is een graad als 24. Morgen weer een simmerse dag met 21 graden in het waardgebied en 24 tot 27 graden meer de provincie in.
Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu extra voordelig slapen tijdens onze Morgana slaaptestweken. Morgana, goed en gezond slapen. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €300 per persoon. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Altijd meer zonvoordeel bij Trekpleister. Een mooie dag begint met Nivea Sun. Dus nu alle Nivea Sun voor maar €9,99. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Kras kortingsdagen. Nu met korting tot wel €300 per persoon. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. We gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren in Noorderwind live. Mijn duo, ze komen uit Canada, ze binnen uit, ja, op dit tijd eigenlijk op tournee. Campbell and Green. Ja, dat is een tough name, isn't it? It's easy in English. How long do you play with each other now? We've been together 13 years. 13 years, yeah. How did you meet? At a festival music, or was it? I was in musical theater before I met him, and he was the manager of the theater that I rented. Okay. And I actually got him in my show. I had a cast of 23 members. We did a rock and roll musical review. Yeah. Okay. And that's how I met him. You're still manager? No. We just write and play music now and tour. Yeah. That's all we do. Is that what you do most of the time? All the time. All the time. All the time. Yeah. Like a musical gypsies almost. Yes, and I'm not good at working at anything else. No manager anymore. No. Hij wie dus manager en zij kwam daarmee een soort van muziekvaststelling in dat theater. En ja, ze elkaar troffen. Hij is geen manager meer, maar ze zijn bij nou constant op tour. But you now play in Holland and Copenhagen and Germany and countries like that. But if you look at the whole year, where are you playing? Only Europe and Canada? Europe and Canada. We will go across Canada. We will play Eastern Canada, and then we'll go right across Canada and back. And we'll it's a big country. Yeah, it's a very big one. But enough places to play for a musician? Yeah, many places to play. It's a music country. Well, especially on the East Coast. We have hundreds of fantastic musicians there. Okay. Yeah, it's a great inspiration for us. A good place to be. I can imagine. Okay, what's the song you're going to play now? It's one that Robert wrote. It's called A Simple Life. First song, I asked him and you wrote it. And now, what is it about? It's about the fact that sometimes we are too busy. And we get very busy, and we want a simple life in quieter times, maybe. Yeah. Let's hear the song. Campbell and Green, live in Noorderwind. I'm just another Superman standing on the top of the world looking down. I don't want to fall when the fear gets too much. I don't want to crash into the waiting crowds. I'm tired of facing the same old situations. Gotta save them in the nick of time. I want a day, give me some space. I want to sleep straight through the night. I'd sit and celebrate, and in the quiet I would close my eyes and drift away. Take my time in the sun, I would always be young if I could taste a simple life. I'm tired of reaching for higher expectations, never reach the finish line.
flying. I'd settle for less if the rest of the world would see no one makes it out alive. And if I had a simple life, I'd sit and celebrate, and in the quiet I would close my eyes and drift away. Take my time in the sun, I would always be young if I could taste. If I could just take off this cape and give myself a break and take my time and save the world another day. But I don't, and I won't, no I don't. If I had a simple life, I'd sit and celebrate, and in the quiet I would close my eyes and drift away. Take my time in the sun, I would always be young if I could taste. And if I had a simple life, I'd sit and celebrate, and in the quiet I would close my eyes and drift away. Take my time in the sun, I would always be young if I could taste. Young if I could taste. Young if I could taste a simple life. Campbell and Green, I will come to you in a couple of minutes again hier in de studio. Ze komen dus uit Canada. Wij gaan even praten over eigenlijk een oproep die ik kreeg van Sanne. En Sanne wil eigenlijk op reis, zo simpel uit het eigenlijk. En ik nog een hele mooie verhoordreis ondernemen. Maar zou ze vaak mee reizen, hij een patiënt nodig. Dus zei ik tegen Sanne, kom even naar de studio, door die verhaal. En waar kunnen wij misschien wat mensen zo enthousiast krijgen om een patiënten te doneren. Sanne, leuk dat ze best welkom. Ja, bedankt. Maar straks weer om het werk, had je een soort vakantiebaantje? Hoe zit het eigenlijk? Ik werk bij de Jumbo en daar mag ik ook extra werken om geld te verzamelen. Oké, vertel maar even, waarvoor? Wat was het eigenlijk? Ik ga volgend jaar februari een reis maken, een zeilreis maken van Sint Maarten naar Cuba. En dat komt vanuit een hele organisatie en die maakt een rondreis over de Atlantische Oceaan. Dat doet hij in verschillende etappes. En dus ga ik mee van Sint Maarten naar Cuba. Ja. Want hij doet meerdere etappes. Ik bedoel, hier is bijvoorbeeld van meer etappes kiezen kunnen. Of zei je echt, nee, Sint Maarten, Cuba, dat is de reis die ik meidje wil. Ik zat te twijfelen tussen een rondreis rondom Sint Maarten en de reis van Sint Maarten naar Cuba. Ja. En bij de reis van Sint Maarten naar Cuba lijkt mij dat je meer ziet. Dus daarom heb ik daarvoor gekozen. Ja, je is echt van het avontuur. Nou, gaan er wel meer mensen op reis. Ik wil mensen van jonge leeftijd. Ja. Waarom deze reis en wat maakt het dit zo bijzonder? Op de boot moeten we zelf toetsen maken en moeten we gewoon huiswerk bijhouden. En daarom mag ik ook midden in het schooljaar weg. Okay. En squallig het gewoon trouw. Ja. Dus geen vakantie? Nee, zeker niet. Maar is het een soort studiereis of werkstudie? Hoe mag ik dat zien? Het is een studiereis en op de boot leer je naast het gewone werk, wat je op school ook zou kunnen doen, leer je bijvoorbeeld samenwerken omdat je het hele schip draaiende moet houden met een hele groep leerlingen. Ja. Je leert sneller en effectiever werken omdat je maar een beperkte tijd hebt om aan leren te besteden, zeg maar. Wat voor schip is het? Het is een tweemaster, de grootste tweemaster ter wereld. Ja, maar het is eigenlijk dus een zeilreis. Ja. Oké. Dat is wel heftig, want dan zit er dus omheen mast of dat soort dingen. Want ik zou dan meestal bij touwen opklimmen. Ja, klopt. Okay. Had het al eerder in? Nee. Oh jee. En was van tevoren nog oefenen of sjost het dan wel? Nee, het zeilen leer je daar op de boot zelf. Dus. Oké. Best nou de enige die dit doet? Of doet dit mijn groep vriendinnen bijgelijks? Van mijn school ben ik de enige die deze reis gaat doen. Hoe is er zo bij kan? We hadden een voorlichting over deze reis. En ik was eigenlijk meteen al enthousiast. Maar eerst dacht ik, ja, dat gaan mijn ouders nooit goed vinden. Dat ik 6 weken aan de andere kant van de wereld zit. Ja. Waar zei ze eerst een nee? Mem of heid?
Nee, ze zeiden eigenlijk gelijk alle twee. Serieus? Ja, Oké, ja. Oh, dat valt wat taak. Misschien eerst nee en dan list het even sudderen en dan proberen ze het nog een keer. Maar dat hoeft net eerst dit keer. Nee. Wem wien zij zijn enthousiast? Echt van, doe het meid, van, daar leest wat van. Ja, en mijn vader is zelf ook op reis geweest onder zijn schooltijd. Dus hij stimuleerde het wel heel erg. Ja, hij en dochters en loslitten, hè? Ja, dat gaat vaak heel moeilijk. Goed, nog even. De reis, wanneer gist voort? Volgend jaar februari. Oké. Hoeveel geld is nodig? €6200. Wauw. Ja. En hast al wat? Ja, ik ben ongeveer op de helft. Jeetje, dat is knap. Wat hast je in die nood dan? Ik heb op de vlooienmarkt in het VEK gestaan. En ik heb zeg maar mijn vrienden en familie gevraagd om spullen die ze niet meer nodig hadden te doneren aan mij, zodat ik ze kon verkopen. En later heb ik dat nog op Marktplaats voortgezet. En ik ben bezig met een pepermuntactie. Ah, ik denk al. We hebben steeds hier, hè? Pakken folders. Ja. De hele zolder vol pepermunten nu. Ja, klopt. Er ben wat mensen, ik weet dat ze heel bij. Ik zou even een rondje studie doen. Ja. Komt Regina. Regina, helpen. Noem maar eens pepermuntenkeepje. Ik maak je los. Du hast dus nog wel een patiënt nodig. Er wordt voor het yield binnen. Hoeveel pepermunt krijgen we daarvoor? Daar krijg je 5 doosjes voor. 5 doosjes? Dus ze zijn €2 per doosje. Ja. Nou, dus alle jaar even kissen ik naar die taan, naar een Facebookpagina, kissen bestellen bij die. Ja, kan via Willem. Ja, dat mag via mij. Mail even nw@omroepfriesland.nl is mijn mailadres. Noorderwien dus. Of even via Facebook. Willem Warpik, Majek. Er is wel een site. Daar zit nog een soort filmpje voor die op, hè? Ja. Ik heb een site opgemaakt. Dat is sannesreis.jouwweb.nl. En daar staat alles op uitgelegd. Oké. Nou, mail me even of ga even naar die site. sannesreis.jouwweb.nl. Er zit een hartstikke leuk vlot filmpje op. Dus daar kun je van alles op leren. En help Sanne on the go. Zoek hartstikke wel. Nou, ik ben ook naar Engels praten gaan. Du hast nog een patiënt nodig. Dus en redden we het op om daar de Safia te krijgen. Als je het geld net krijgt, heel simpel. Geef dan de reis gewoon simpel net hoor. Nee, dan mag ik van mijn ouders lenen en dan kan ik het later terug. Maar liever niet, hè? Liever niet. Maar dan moet papa het opbrengen en die stekt je heel lekker met voetballen of zo, of een leuke auto, dat soort dingen. Goed, kom maar goed. Sanne, ik wens je een heel soort succes. Ik hoop dat het lukt. Als eerst willen we graag de filmpjes van die Sjen. Zullen we het zo oppraten? Is goed, ja. Goed. Succes. Dankjewel. Sanne is reis.jouwweb.nl. En dat deel ik nog wel eens in op Facebook. Nou, Volker, ik ben benieuwd. Hast du een pepermuntenkeepje, jongen? Ja, dan maak ik eerst even de pen. Ja, mijn geld is op vanwege het bosje blom. Hartstikke mooi, man. Goed. Ja, dat is mooi. Wat zei je, Harry? Ik moet even naar Harry. Harry, wat zeg je? Ja, maar nog even praten. Ja, die praat. Nee, come to you. Please sit down. Ik ga eerst Katie Kos. Ja. Welk nummer gaan jullie spelen? Cowboy. Oké. Straks praten we ook wel. Maar we hebben lang genoeg gepraat. Wel live muziek. Ja, in Noorderwien live. Hey.
Wauw, mooi, heel mooi. Lieds, Veske. Hoe gaat het bij jullie eigenlijk? Schrijf jij de nummers? Doe je het met z'n allen? Hoe zit dat eigenlijk? Ja, we doen het met z'n allen. Ja, ja. Heel vaak komen Danny of Heidse komen met een opzetje. En dan voeg ik daar tekst aan toe. En dan gaan we er aan bouwen. Bijna een beetje een organisch proces dus. Ja. Ja, dan heb je heel veel bands. En daarom vraag ik ook vaak naar. Soms is er één iemand die altijd met de ideeën komt. Maar jullie beurst echt gooit in een groep en je ziet wel. We spelen nu dus 1 jaar met z'n allen of met z'n 5. En we hebben heel veel verschillende manieren geprobeerd. En we zijn nu tot een manier gekomen die voor ons op dit moment het beste werkt. Dus dat houden we vast. Ik het wel mee eens. Mooie nummers hoor. Straks praten we nog. En zoals ik live optreden hier, Katie Koss en de hele band dus. Ik ga nog even naar Campbell and Green. Well, you had an album with you. We have more. Our new album. Okay. Our previous album. And the one before that. Tell us all the titles because this is also on the radio. Yes, it's everywhere on Apple Music and all those places. On Being Human is the newest one. It's all singer-songwriter and all our music. And this one was from 2 years ago, called When One Door Closes. And this one is called East, from about 4 years ago. And all the songs you write with on your own, or if you both with each other? Some we write on our own, some we write together, some we write with other people as well. Okay. Okay. And now on tour, of course. On tour, then go back to Canada. Yeah, and back to Canada June 24th. Okay. Yeah. But that's until that time you're in Europe. In Europe. Yeah. Is there a big difference between Canada and Europe to play here? Yeah. Oh, big difference. Yeah. Well, everything is closer together. That's right. And there's a lot more people in a smaller space. We have to travel a lot more in Canada to get to all the people. Yeah. Where do you play this weekend? We play this weekend in a little town called Schlein. Schlein, yeah. Schlein, near Emmen. And it's a friend's bar, a cafeteria, restaurant. And we will do a concert there tomorrow night. And then we go to Aachen. Yeah, Happeray de Linde is where it is. And then we go to Belgium and Germany and Copenhagen. And for more information, you can watch your Facebook and your internet site, of course. Ik leer hem nog even zien. On Being Human, Campbell and Green, dames en heren. Zij binnen dus Joert hier te gast en hun album is uit bij deze. Thank you very much. Thank you. Okay. Ik ga nog even naar de dame. Ik zorg even naar de klok. We gaan geen tijd meer om haar helemaal live spelen te laten. Maar Miriam, ook het goed gesprek. Ja, ik moet even oefenen nog op je naam. Hoi, wat zie je er prachtig uit trouwens. Wie regelt de jurken? Doe je dat zelf of is dat in samenwerking met je moeder? Ja, wel een samenwerking met mijn moeder, maar ik kies er zelf uit. Ja. Okay. Straks, maar kijk, ik zie dat we niet zoveel tijd meer hebben. Kunnen we het nummer live gaan horen wat je nog gaat doen hier? Maar ik denk, nou, we kunnen in ieder geval even praten. Hey, zo'n jaar als dit, hoe ziet dat er voor jou? Want heel veel optredens, doe je dat meestal solo of doe je dat in gezelschap? Nou, meestal solo, maar ik zing ook wel duetten. Ik heb duetten gezongen met zanger Rob Hazenberg en Amira van Holland's Got Talent. En ja, dat vind ik heel leuke muzikale ontmoetingen. Maar meestal treed ik wel solo op. Eigenlijk van alles bij ouderen en goede doelen. En vorig jaar heb ik meegedaan aan dat Supertalent in Duitsland. Ja. En hoe ging dat? Ja, goed. Kon je een beetje die Duitsers overtuigen? Ja, ik heb daar tv-auditie mogen doen, ja. Goed. Ambitieus dus. Ja. Goed. Na tweeën, ben je als eerste naar beurt, gaan we horen hoe dat prachtige klassieke nummer klinkt. Dankjewel alvast. Ik doe het nog even achter de bar, jongens. Ik ga nog even een minuut, want de rest van de mickie zullen we Wietse Weetsmaier, hoop ik met Willem goed uitspreken. Hij is, maar ze weten we dat ik intussen wel programmeur bij Neushoorn. Hoe is het met Neushoorn? Ja, best. En hoe is het met jij? Ja, goed. Ja, man, kijk naar de kapperwest hoor. Ja, een paar kilootjes kwijt. Ja, dat moet ik ook nog even nog aan. Ja, voor de simmer, hè? Ja, we moeten weer een beetje strak. Er komt van alles onders verdekt die ik vregen ga om weer even hierheen te komen. Vooral een heel druk weekend, volgens mij. Ja, dit weekend is heel druk. Hè? Straatfestival Pride, jong uitverkochte show Welen en Awkward Eye. En dan hebben we nog de lancering van Jenever. Nou jongen, ga ik er nog op praten. Jenever? Ja jongen, ik heb wat voor die mij nog. Op blikje? Ja. Och hé, nee, ik krijg wat van de whisky hoor. Maar... Ja, correct. We gaan samen met een, ik zal het merk net noemen, maar een Jeneverstokerij uit Leeuwarden. Hebben we een eigen Jenever blend ontwikkeld. En dat heet Jonge? Ja, dat heet Jonge. En het wordt jong tijdens het concert van Welen en nog een paar van de uitverkochte dingen lanceren we dat. Ja. En hierbij de eerste gedij Willem. Oh joh, dat laat zich mooi mixen. Ja. Nou, hartstikke mooi. Goed jongen. Ja man, de Gay Pride, doe je hem daar wat mee?
Als Neushoorn? Ja, zeker. We hebben een van de Fjouwer organisatoren, hè, samen met Studiestad. En ja, Fjouwer, er ben wel meer, maar de koor, het straatfestival en dergelijke. En om Fjouwer tot zij is, geven we de grachten heen. Ja, het fantastisch, man. Dit hier voor het eerst 30 boten. Wauw. Dus eerst vorig jaar het Fjouwer en nu 30. Ja. En daarna, dat is een beetje uw afdeling, is het feest van 6 tot 12. Met onder andere Lois Lane, Barry Paf. Ja, dat soort dingen. Ja, dat geef ik me terug. Ja. Goed, hij is er nog wel even gelukkig om alles te vertellen. Hoe de programmering van Neushoorn de komende tijd. Maar eerst het Nijs. En dan ben wij erbij. Krijg dadelijk. Lig je dan? Aan het zwembad? In Egypte? En nippend van een cocktail lees je de activiteiten uit de hotelfolder. An overnight desert trip to a Bedouin camp. Slapen in de woestijn. Leuk. Maar gelukkig weet je dankzij het reisadvies van Buitenlandse Zaken dat de Sinaï-woestijn op dit moment een risicogebied is. Voorkom vervelende verrassingen op reis. Check voor vertrek alle risico's in het reisadvies op nederlandwereldwijd.nl. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Mats-weken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Mats-weken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... Tijdens de Mitsubishi Mats-weken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi-dealer. Ik was zo blij met die taallessen. Jij hebt het recht goed te doen. Taalles geven aan nieuwe Nederlanders bijvoorbeeld. Zo vergroot je hun kans in de samenleving. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. De mooiste merkmonturen vind je bij Pearl. Dus ook die van Fossil, Tommy Hilfiger en Esprit. En nu tijdelijk alle monturen voor maar €10. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Pearl, Pearl, Pearl. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. 2 uur, Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Filmproducent Harvey Weinstein heeft zich aangegeven bij de politie in New York. Weinstein wordt door meer dan 70 vrouwen beschuldigd van seksueel misbruik en wangedrag. De politie in New York zou op het punt hebben gestaan om hem op te pakken en daarom heeft hij zich nu gemeld. Naar aanleiding van de zaak Weinstein ontstond de MeToo-beweging, die een brede maatschappelijke discussie over seksuele intimidatie op gang bracht en internationaal leidde tot vele beschuldigingen en aangiften. Rusland blijft erbij dat het land niets te maken heeft met het neerhalen van vlucht MH17. Minister Lavrov van Buitenlandse Zaken heeft dat gezegd tegen minister Blok. Die stelde hem er vanochtend telefonisch van op de hoogte dat Nederland en Australië Rusland aansprakelijk stellen voor de ramp. Dat gebeurt naar aanleiding van het onderzoek van gisteren van het Joint Investigation Team. Dat concludeerde dat de boekraket waarmee de MH17 is neergehaald afkomstig was van een installatie van een brigade van het Russische leger. Het Kremlin zegt dat het geen onderdeel is geweest van de onderzoeken naar de vliegramp en dat het de bevindingen daarom niet kan vertrouwen. Het kabinet biedt rijksambtenaren een loonsverhoging van 7% verspreid over 3 jaar. Minister Ollongren spreekt van een ruimhartig bod van het kabinet. De CAO voor de bijna 120.000 rijksambtenaren liep eind vorig jaar af. Bonden voerden de afgelopen tijd al actie voor nieuwe afspraken. Volgens Ollongren kon ze niet eerder een loonbod doen, omdat niet duidelijk was hoeveel geld er beschikbaar was. Bij een scheepsramp in het noordwesten van Congo zijn zeker 49 mensen om het leven gekomen. Het schip kapseisde op de rivier de Congo. Onduidelijk is nog hoe dat kon gebeuren. Het is ook niet bekend of er overlevenden zijn. Het weer. Vanmiddag ontstaan er stapelwolken die her en der uitgroeien tot een bui, mogelijk met onweer. Het wordt 23 tot 26 graden. Het weekend wordt zonnig en erg warm. Lokaal kan het 30 graden worden.
Dit was het NOS Journaal. Als is het 2 uur van Noorderwind Live. Met leuke evenementen, daar hebben we nog op praten zullen. Maar natuurlijk ook een heel soort live muziek hier in de studio. Blijf lekker hangen, radio, televisie en internet. Noorderwind Live, graag Alex. Diergaarde Blijdorp? Ja, met Joke van de Zonnebloem. Kunnen wij vanmiddag jullie tijgers lenen? Dan gaan we even langs bij Annie in Schiedam. Die heeft ze al zo lang niet gezien. Sorry? Annie wil graag naar de dierentuin. En dat wordt lastig met haar fysieke beperking. Maar als de tijgers niet naar Annie komen, gaan wij met Annie naar de tijgers. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. Je normale cholesterolgehalte op peil houden? Kruidvat helpt je. Met Lucovitaal rode gistrijst met 10 milligram monacolinca. Nu tweede artikel €1. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Veel mensen denken dat elektrische auto's snel leeg zijn. Maar de Volkswagen e-Golf brengt je verder dan je denkt. Zo rijd je makkelijk een paar keer heen en weer van Utrecht naar Amsterdam op 1 acculading. Inclusief een verkeerde afslag. Met maar 4% bijtelling is de e-Golf ideaal voor de zakelijke rijder. En dat voor maar €52 netto bijtelling per maand. Alle reden dus voor een nieuwe elektrische Golf. Kijk snel op Volkswagen.nl. Besteed vandaag je vakantiegeld bij Vrijbuiter en win het hele aankoopbedrag terug. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het 2 uur alweer van Noorderwind Live. Radio, televisie of internet, op alle mogelijke manieren ben je te volgen. En als je denkt, ik ga nou alleen naar de radio voor, maar qua beeld word ik nog eens weer omzien kinderen op youtube.com/Noorderwind. Er ben heel soort mensen die daar gebruik van mij. Of natuurlijk snijdt de morgen in de Verhelling. En als je misschien Volkert. Volkert is al wat druk met zijn camera bezig. Volkert, jongen. Ja, zeg je het dan, hè? Ja, nee. Had ik nou weer in beeld? Nee. Nee, Kom maar op. als je dan ook een wel weer uit. Ik ben al op man ontwerpen, jongen. Ik maak me net met in beeld. Nee, best. Nee, dus het is via van de media ik net in beeld. Nee. Nou, dan mag ik het maar horen. Maar doe er maar. Ja, nou best. Dus ja, maar druk mij oefeningen en projecten dus. Ja, nou als je... De tocht, wat is dat precies dan? Is dan op een premium, in een auto? Nou ja, er gebeurt van alles. Nee, mensen die kunnen morgens betiet opstapelen ook in Bakkerveen. En ze maken eigenlijk een tocht langs de boorden. Hè? Dat is die oude sleet. Nou, er zit dus al geschiedenis, Beetse zwaar. Nee, Beets dus, maar de turfgraverij. En mensen die krijgen eigenlijk in zo'n hele dag een stuk van Friesland te zien. Maar de dorpen waar van alles in de historie spelen het. Er zijn hele nieuwsgierige dingen eigenlijk. Ik was toen juist in oude boon. Ja, dat wie vroeger wie dat een heel belangrijk plak. Bijvoorbeeld mijn haven en zo. Nou ja, dat ben denk dat wist net. En maar die veenarbeiders, ja, dat is echt iets dat witte mensen echt net. Maar er komt echt een stukje identiteit van Friesland komt daaruit. Wat gist u nou doen? Wat voor rol hast u dan? Nou, ik maak in Beetse Damsuus maak dus een heel uur lang mensen, ja, het publiek wat daar binnenkomt, maken verzorgen dat zij heel theatraal mooi worden in die belevingswereld van die veenarbeiders. Dus mensen die moeten daar echt aan het werk. He, dus in het turf en het werkje, want die omstandigheden zijn natuurlijk verschrikkelijk. Ja, dat ging van dik hout natuurlijk. Nou, precies. En ze maakt je kennis met de veenbaas. En dan heeft natuurlijk die algemene staking van Domela Nieuwenhuis. En toen waren het tijd wat over. Nou, dat maak je del zetten, bedenken, regisseren. En ik mag zelf ook nog wat aan. Nou, mooi. Dus... nou ja, eigenlijk de simmer is hartstikke droog. Ik nog maar Adrie de Boerenpaard, maar omdat het kan, dan spelen we bij mensen in de tuin, de personeelsuitjes, dingen. Drok de zat, ja, jongen. Gaat er straks dan blijven nog. Goed jongens, we beginnen aan terug met onder oren Maria, die zit al wat clear, maar eerst een clip van Lost Frequencies. I wanna dance by water beneath the Mexican sky.
Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Lost Frequencies. Brengt u eens weer bij Mireia. Ze had al even een noemer song in het eerste uur en dan zie je het nou nog een noemer dwan. Dat is wat meer klassiek geschoold. Onder de plaat hadden we het er even over. Wat vind je verder leuk? Wat zijn je hobby's? En je zei componeren en schrijven. Dus je bent ook wel constant creatief bezig dus. Ja, klopt. Ja, ik schrijf heel veel. Ik schrijf eigen nummers. Ik heb Ticket to Mars, dat is een eigen nummer. Uitgebracht. Die is ook te vinden op YouTube. Oké. Ja. Oh, bij deze dus. Nou, nee, deze is het dan kun je het mooi nog even beharken. Eenzaam bestaan, klinkt dat altijd in je eentje aan het schrijven? Of schrijf je dan weer met anderen? Nou ja, ik ben niet eenzaam. Nee, ik heb heel veel vriendinnen. Je straalt dat ook niet uit. Hè? Ja. Ik spreek heel vaak af met vriendinnen. Ja, maar en je vriendinnen bijvoorbeeld, die hele vriendengroep. Zijn dat ook mensen die heel erg met de muziek bezig zijn en met dit soort dingen of juist niet? Niet allemaal, maar veel zijn ook wel heel creatief. Ja. De creatia-types. Hey, straks hebben we een optreden van Mark Endhoven. Daar heb je ook wel eens mee opgetreden, geloof ik, hè? Ja, ik heb met Mark Va Pensiero heb ik wel eens gezongen. Het slavenkoor. Ja. Okay, de komende weken, wat staat er op het programma? Veel optredens? Ik heb nog een auditie heb ik en een optreden van zangles. Ja. Auditie waarvoor? Of mag je dat nog niet vertellen? Ik weet niet of ik dat mag. Nee, dat doe ik me niet. Welk nummer ga je doen? Ik ga Nessun Dorma zingen van Puccini. Oh, klassieker. Ja. Favoriet nummer? Ja, wel een van mijn favorieten om te zingen. En heel moeilijk om te doen of valt dat mee? Ja, redelijk moeilijk. Je hebt er veel ademsteun voor nodig, ja. Ja, het is wel fors, hè? Ja. Live in Noorderwind. Tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano la noce e di speranza. Al mio mistero che usi in me, io nome mio
Wauw. Dat heb je vast vaker gehoord, maar jeetje, wat een stem, hé. Wanneer heb je dat ontdekt? Wanneer durfde je voor het eerst dit nummer te doen? Ja, ik heb hem wel al veel eerder gezongen, maar ik durfde hem echt pas op groot podium te doen, denk ik, toen ik 15 was of zo. Ja, want er komt toch een bak energie over je heen als je in het publiek zit, maar om het te doen, dat lijkt mij best pittig. Ja. Diep respect voor. Ik hoop dat we heel veel nog van jou gaan horen. Spel even voor de mensen die denken, ik wil die clip wel eens even zien op YouTube. Hoe spel je je artiestennaam? M-I-R-E-Y-A. En het nummer heet Ticket to Mars. Dat is mooi. Ja, toch een beetje reclame voor je maken. Kom je eens weer terug? Zeker. Oké, aan. Dankjewel. Dames en heren, Mireia. Ja, wat een stem. Wat een talent. Die houden we graag. De komst. Ik ga even gauw naar Wichita. Die zit in Neushoorn. Maar ik heb een heel soort talent bij hem. D-Drive. Ja, zeker. Ja. Gebeurt daar een prottomike in de zaal nog? Met presentaties en dat soort dingen? Ja, maar dan krijgt het zien in afstudeerconcert. Nou, krijgt gewoon. Dus elke kwartiertje eigenlijk. En ja, die winnen hier. Elke keer is het heel leuk. Maar ik goed bezocht. Dus dat is echt mooi. Ja. Dat lijkt me ook wel geweldig. Want het is een enorme jonge dynamiek in Hoes. Als je een opleiding hebt. Ja, zeker. En dat gaat natuurlijk. We zitten er nou straks in het tweede seizoen. En dan gaat ik steeds beter als er gewoon tijdens de les naar binnenkomst en een koor even een contact haast en Sjost was kistwaan voor een koor. En dat Sjost dan ook wel dit hier zei van nou ja, dat in ieder geval dat het al je wat smoother rint. Dat het wij hebben natuurlijk expertise en zij expertise en als het samen dus dan komt er wel iets moois uit. De best programmeur is natuurlijk altijd maar een soort kritische blik naar acts te zien en muzikanten. Zit er een laag tussen, dus denk zo, dit kan nog wel eens wat worden. Ja, zeker. We gingen bijvoorbeeld een afstudeerconcert van Electric Hollis. Topband, hè? Ja, fantastisch. Nou, die net om een oren uit te doen of zo. Maar gewoon, sommigen binnen dan wat denken van ja, dat is er niet. En dan is van Psychotic Lumberjacks van dit hier. Ik vond dat zo'n naam is hoor. Dat zei van ja, die vallen op. Ja. En tussen boven het maaiveld zeiden ze dan. Dus ik hoop dat ze trots zetten. Ja. Nou, ik had ze gelukkig puur toeval had ik ze hier in de studio hoor. En terecht bij een ontzettend leuke band. Jonge gasten, echt wat dat onbelangrijk. Ja, en Neushoorn, het zei ik woord. Jong, oud, alles strookkoor. We hebben een klassiek, dat ga je mee, hè? Ja, we krijgen het Noord-Nederlands Orkest hoor. Ja, nou, knap je. En die komt september weer en dat is een stuk van Tchaikovsky. Hoe zit het dan? Want het compleet orkest game, net kwijt natuurlijk. Nee, nou, we gingen vorige keer 12 man op het podium. Ja. En, holy. Ja, en het verschil daarin is echt wel een beetje dan een neushoorn sausje wat er in zit. Ik vind klassiek leuk. Ik ben nog 34 en het is dat je dan begint te waarderen. Het komt erom, weet je. Ja. En, maar ik hoef net op zo'n stoel te zitten en ik wil ook een potje bier in de hoorn. Ja. En het liefst ik nog gewoon in spiekerbroek en alles. Nou, ja. En dat ken bij je. En dat ken bij je. Dus je komt er gewoon en die drempel is dus een stuk leger. En het is juist dat er gewoon 80% jongeren komen in plaats van aan de overkant. En dat moet ik gewoon terug in. Aan de overkant dan in de harmonie, zeg maar zeggen, dan daar ken meestal dan gewoon op die manier nog steeds dat krijgen. En we pakken we een beetje de stuk nu. Tchaikovsky, in Beethoven, symfonie en nou ja, nummer 4 jaargetijden. Dus wel even de pop onder de klassiek. Ja, ik kan me voorstellen. Goed jongen, kom straks weer bij die waarom. Ik geef weer naar Katie Kos. We hinten alleen nog festivals. En wat ik vooral even naar voren heen wil, popronde. Ja. En nu zullen heel veel mensen bij Omroep Friesland die voor de radio zitten denken, well, popronde, wat is dat eigenlijk? Maar dat is voor bands best wel een belangrijk, ja, ik noem het maar even een soort van festival. Ja, het is een rondreizend festival eigenlijk. Ja. Dus vanaf september tot en met november gaat geselecteerde de selectie van bandjes gaat reizen. Ja. Als je bent geboekt mag je in een stad spelen. Dus dat is spannend of geboekt worden en waar. Want het concept is een beetje, jij kun je inschrijven bijvoorbeeld als Friese act. Ja. Maar dan speel je dus niet in Friesland. Tenminste niet in een Friese stad. Dus je gaat naar een andere stad toe. Maar in die stad moeten de zalen, zijn het de zalen zelf trouwens, of de organisatie. Maar die zegt, ik wil Katie Kos 1, 2, 3. Dus je moet echt letterlijk geboekt worden. Ja, klopt. Elke stad heeft een coördinator. En de coördinator die gaat dan over de boekers komen dan bij de coördinator. Ja. En dan de boekers die boeken dus een band voor een tent. Ja. Waar gaan jullie naartoe? Ik hoop overal. Ja, zoveel mogelijk. Maar het is nog niet bekend dus? Nee, over 2 weken beginnen de boekers met boeken. Ja. En hoe gaat het nou? Dan krijgen dat soort mensen een clip te zien? Of moet je eens bijvoorbeeld een cd inleveren? Of? Ja, we hebben een profiel op de Popronde website. En daar komen de boekers dan terecht. En die zien onze bio. En die krijgen wat linkjes naar Facebook en onze Spotify. Ja. En dan kunnen ze zien of ze het leuk vinden of niet. Ik ben zo benieuwd. Nou, Popronde. Goed, best boeker, 6 naar de Sien, Katie Kos. Jim, geen 2 noemen speel je nog? Welke? Awake en Black Butterfly. Live in Noorderwind!
moment you woke up and saw the curtains round your soul, you weren't awake yet. You weren't awake yet. Suddenly, all the traditions had to let go. Self-control, even while you have a leading role. And I know, I'm awake for life. Shed all your nicest clothing, clean up your head, wash your heart. Get ready for freedom. Get ready for freedom. Please don't mind all the people, they will tear you all apart. Even while you have a bleeding heart, and you're dying, they will tear you all apart. The moment you woke up and saw the curtains round your soul, you weren't awake yet. You weren't awake yet. Suddenly, all the traditions had to let go. Self-control, even while you have a leading role. And I know, I'm awake for life. I'm awake for life. First impression is something from the past. Your appearance will always last. Comparisons to big black butterflies. No, your voice just can't disguise all the wars you fought back in the time. How do you deal with eyes stepping from behind? I know, time is passing by. I know, time is passing by. Learn to play on strings you have tonight. Lay down your gun and try to live your life. You're beautiful words, they will resound. I know, time is passing by. I know,
my brain, in my chest, in my heart, in my head. All I want is my brain, in my chest, in my heart, in my head. Geweldige band. Terug de winnaar, vrienden hier van de Kleine Prijs van Friesland. De finale komt er weer rond, dames en heren. 16 juni in Iduna, maar ik fantastische finalisten erbij. Katja, jou de vraag. Die Kleine Prijs, was het belangrijk op dat moment voor jullie om dat te winnen? Ik weet nog dat we in de voorronde stonden en dat we dachten, oh wat een leuke kans, kunnen we daar spelen, En toen kregen we een golden ticket, zeg maar een wildcard, kregen we naar de finale, dus we waren eerst ook nog helemaal niet door. Maar het was gewoon fantastisch, het was echt kers op de taart, heel leuk. En leuke prijzen. Ja, zeker. Ja. Niet alleen geldbedrag, maar ook optredens volgens mij. Ja, klopt. We hebben er volgens mij nog wat staan, ook nog van de prijs. Okay. En we mochten Eurosonic doen en met een traject meedraaien, Hit the North. Dus dat was allemaal heel vet. Veel van geleerd, dus? Zeker, ja. Mooie ervaring. Wie weet, popronde met heel veel optredens. Hoop ik voor jullie. Echt absoluut helemaal. 2018 moet het verder voor jullie brengen. Ja, Oerol dus. Ja. Leuke festivals. We gaan in de zomer de studio weer in. Ah. Dus we willen graag nog wat releasen. Okay. We hebben heel veel spannende dingen op de planning staan. Ja. En daar kan je nog niks over vertellen. Nee. Nee, dat hoor ik meestal. Zullen we afspreken met die plaat? Gewoon terugkomen met z'n allen en dan hier steunen? Leuk. Ja. You get a deal. Dank je wel. Dankjewel. Applaus, dames en heren. Katie Koss, jawel. Goed talent, ik heb nog even een heel kwart keer een wietse match met daar, jongen. Dus, ja, mooi hè. Kleine prijs, dat is een begrip hè. Jazeker. Volgens mij meer dan 30 keer al georganiseerd. Ja, dat is best keer. Ooit begonnen hè. De Lietse prijs voor Snits, kleine prijs voor Friesland is het nou. Ja. Belangrijk, dit soort dingen, dat soort wedstrijden voor opkomende bands? Ja, nou, die is het wel. Ja. Dat zeker. Halve finale hebben we 2 weken bij ons dan. Ja. Het is Peri had ze in jou het gewoon. Nou is het een beetje weer rondreizen, dus dan dat is even wel goed. Ja, goeie zaak. Dus dit keer de finale in Iduna in Drachten? Ja, zeker voor mijn collega Podia. Leuk toch? Ja. We worden altijd in buurt. Nee, dat is weer ja. Hoe is de keerwerking op het moment? Maar waar? Nou, balwerk haast als die Duna. Hij is net zo volle grote podia in Friesland natuurlijk. Nee, ja, 3 grote podia. Fjouwen misschien als Asterix erbij neemt. Ja. Die hebben natuurlijk festivals best vrij groot. Nee, die geven is op dit moment top. Ja, we hebben contact met elkaar en één keer dan hebben we de Fries Pop net, dat is zo mooi. Ja. Dus dan denk ik, Squalen zit erbij en er zit bijvoorbeeld ook Friesland Pop bij, de popkoepel. En ja, ik probeer het wel rekening met elkaar te houden. Soms ken het wel, soms ken het net. Maar goed, dat ja. Nou, mooi dat er geen gedoe is en geen kennis in. Even één ding, Boekermansje, want ik ga scheidsrechter bij de wedstrijd tussen Neushoorn en Asterix. Waar wist u? Ik had een hamstringblessure. Ah, nee. Oh, ja, stierden weer. Ik moet even zeggen, dames en heren, het is een beetje een traditie worden. Vrienden hier voor de eerste, waar ik bellen, was ik scheidsrechter bij de vrijwilligers. Zit ik bij tussen Neushoorn en Asterix. En vrienden hier, wie is er net bij? Ja, ik ben begonnen met voetbal en ik zit aan blauw-wit. Oh! En 2 weken voor de wedstrijd nee. Ja, stierden weer. Maar ik denk, ik zit even zien later. Ja. En dit hier heb ik verlend. Dus Josmo werd ik er net. Ja, ik moet geen uitslag nemen. Nee, maar dat hoeft je niet in, geloof ik. Dus, ik ben bang dat Takemir wel met mijn dikke bukje skiert, maar dan verwacht ik die, oké? Ja, ik hoop het. Goed, weet je straks hoe de programmering van Neushoorn komt hele leuke dingen om. Dus wat dan nog belangrijk. Blue Lekker hing je weer straks Bad End hier in de studio en Mark Endhoven. Dit alles en nog volle meer. Maar ik nog een leuk festival. Nee ja, event, maar ik zie ze uit Warkum. Dus hebben we wijdweidig om te kunnen aan. Maar eerst, het nice.
Geniet van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverlichting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Hey, ga je mee naar het strand? Ja, goed idee. Ga je mee een dagje shoppen? Ja, leuk. Ga je mee naar de... alweer. Met Dalvoordeel reis je met 40% korting buiten de spits. En een abonnement kost nu maar €29. Dat heb je er al uit met 3 keer een dagje uit. Kijk op ns.nl/dalvoordeel. Sjog voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Hey, alles goed? Nou, dat is net niks. Denkst er wel eens van... Voor mij hoeft het net meer. Zo'n stoofvreetje uit iemand denkt aan zelfmoord? Zo'n vraag kan het verschil maken. Stel de vraag van die libben. Hoe? Sjog op injentraaien.nl. Select Windows komt met de vraag: hoe woon jij? Ik wilde een nieuwe deur passend bij mijn jaren 30 woning. Samen met de adviseur ontwierp ik mijn nieuwe voordeur. Met glas en lood en niet te onderscheiden van hout. Zo blij mee. Hoe woon jij? Select Windows, omdat iedere woonwens anders is. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Bezoek de Select Windows showroom van Select Windows Drachten in Drachten en laat je adviseren. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Walter van Phonehouse Wolvenga. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is dus terug, 6 mei de tweede helft van dit programma. We zitten precies op de helft. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. Vleesverwerker Fion Food sluit per direct zijn slachterij in Ljouwert. Nevens het bedrijf moeten er technische zaken aanpast worden, maar er zijn ook vragen over de keuringsresultaten. De slachterij in Ljouwert verwerkt koeien kadavers en er zullen volle meer kadavers afgekaat worden als gemiddeld bij slachterijen. Fion wil nou van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit weten hoe dat kan. Door al die problemen rint de slachterij financieel net goed, zei directeur Bert Eurlings van Fion. Nou, ik kan u wel zeggen dat wij de afgelopen week forse verliezen hebben geleden in Leeuwarden. En dat heeft er ook toe geleid dat we besloten hebben om nu even te sluiten. Fion hoopt voor een paar maanden weer iepen te kunnen. Het personeel van de Ljouwertervestiging zit al die tijd thuis. Prinses Irene is van de middag net bij de opening van de manifestatie Vier de Oude Venen. De prinses zou het evenement openen, maar had van haar huisdokter het advies gekregen om rest te houden vanwege een hersenschudding. Nationaal Park de Oude Venen is dit weekend in mei Vier de Oude Venen, de haatlocatie van het landelijke natuurfestival Fête de la Nature. De opening wordt nou die terug Matthijs Schouten. Hij is bijzonder hoogleraar ecologie en filosofie. Jillet Anema, Jorrit Bergsma en nog 13 orenreetrieders verlitten de succesvolle Clavis-ploeg. Clavis had in 4 tijd 153 overwinningen boekt, in Olympische en 6 vrouwtitels hellen en 4 vrouwrecords rieden. Dat er nou een aankomt onder de gearwerking, komt er nog een verschil van inzicht tussen coach Jillet Anema en Clavis-directeur Bert Jonker. Anema zal nou op zoek naar een nieuwe sponsor en hij vertelt wanneer hij die hoopt het te vinden. Ja, tussen een let en 4 te let. Want het hier juist al gesprek met en dan. En dit soort dingen, hier zit ik niks meer op. Het hele verhaal net. Ik hier liever helemaal gewoon stilhouden en gewoon rustig op achtergrond werken aan een organisatie. Clavis-directeur Jonker wil verder in het rijden. Hij ziet het nieuwe meisje van zijn ploeg. Autocoureur Nick de Vries van Twellegeer die is in de Formule 2 race op het circuit van Monaco al betiet uitvallen. De Vries kwam in botsing met de Brit Alexander Albon. Hij reed is nog wat terug, maar moest terug de oproenerskeer uiteindelijk de street op Jan. Nick de Vries krijgt morgen de kans op revanche. Dan staat in Monaco de tweede race van het weekend op het programma.
Het waar dan. De zinnen komt erbij. Er zit een matige eerste wien en het is een graad als 24. Morgen werden simmersgedij, maar 21 graden in het watergebied en 24 en 27 meer de provincie. Snijn, dan is het 26 graden. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen Schat, ik ben thuis. en heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras? Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras? Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. Op zoek naar een heerlijke geur? Bij Easy Pre-Excel helpen we je graag. Nu 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easypreexcel.nl. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? 555 euro korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Kijk op prominent.nu. Omroep Friesland, Noorderwiel live, bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Ja, muzikaal. We hebben vaak wel taal bijvoorbeeld, poëzie, literatuur. Maar we gaan nu nog een stapje verder, want Arjen de Boer zit naast me en dan weet je het. Dan geven we totaal hoe het Fries kan. Dan wordt het geef. Ja. Ja, oh, jongens, ja, pas op. Bij de woordpikken, doe Hurk Rieper, ik Noord-Burger. Ja, we maken er het beste van. Dus dit is net samen. Nee. Het Fries Dicté. Ja, het Fries Dicté. Want dat is op de langste dag van het jaar, 21 juni. Ja. En wat is nou eigenlijk het doel? We willen zo volle mogelijk mensen willen we haar die tegen mooi doggen. We gokken een beetje op 400, maar ja, vol is vol. En het rint werkelijk als het niet jaagt. Elke dag komen er 20, 30 op mensen bij die graag mij van willen. Je ken je nog op, Jan, trouwens. Dat ken je een mooi tredje in juni. En op 21 juni dan is het Safier. En dan zitten we maar in al gewoon met pen en papier bij de orde hou. Het is op Oosterhouster Tjerkhoff, hè? Het is Boeten. Maar alle bekende Friesen, want ik neem er eens een peer. Ik heb uit de muziek verhoord trouwens. Jelle B. dat mooi. Griet Wiesma dat mooi. Chef Kok Rijtse Spanningen dat mooi. We hebben de sterke man Wout Sielster dat mooi. De hele omroep dat mooi. Hoeft hij net op te Jan Willem. Get al hier automatisch. Je een lobbelisten? Ja, get al hier automatisch. Ik hou een keer mij in trouwens. Ja, dat zullen we het vinden net langer. Nee. Dames en heren, mijn oren worden. Je hoeft net heeg begaafd te wezen. Dat ben ik zeker net. Je hoeft net geniaal op het merk van de taal te wezen. Maar je denkt, dat vind ik mooi. En ik stiep je dat Fries kijk nog een beetje. Dat mag gewoon mij doen dus. Ja, eigenlijk wel. En we willen dus zo volle mogelijk mensen bij de orde houden. Hè? Ja, en ik heb eerlijk is eerlijk. Ik heb vroeger altijd een beetje fonetisch dienen. Zo nou en dan dakje. Laten we eerlijk wezen. Maar dat maakt nou als het echt geven. Hè? Ja. En dat wil ik alweer bijhouden. En dan, dan zien we zien wat het beste Fries kroon in. 21 juni. En hoeveelste keer je dit als toen mij schreeuwst? Ik schreeuw nou, ik weet net man. Nee. Wat is dit nou? Nee, ik was bekende Fries interview. Ah. Ja. Ik kom er weer goed van. Oh, dit is werkelijk oké. Ik kom er goed van mij. Nee, want ik ken dan mijn Rijtse Spanningen even een beetje sjen. Du hiest het graag de wanbol. Heel erg. Maar totdat de baas zei. Helaas. Nee, maar het is wel heel grappig, want echt, dat wie de vorige keer mijn Rijtje, die ziet uit de auto sjen dat wie net Leeuw Rijtse Spanningen. Oh, dat meen je? Nee, dat maar Griet Wiesma, bij hun beiden. Dus ik zei gewoon, tossen tussen de tafel, 10 centimeter uit elkaar en net spieken. Arjen de Boer, hij doet net mij, maar Rob Jimbal op. Dames en heren, toch vooral mij. We zullen de hollen, wij moeten wijzen voor het objectenformulier. Oh ja, dit heb ik u toch. Schreeuwt dat formulier? Mijn F. Oké. Ja, dat is heel makkelijk. Mijn F. Eigenlijk was gewoon in het Nederlands. Dat bedoelt gewoon hetzelfde. Alles mijn F, ja. Nee, het is friesdicté.frl. Ja. Oh, dat is goed. Ja, toch? Goed schreeuwen. Mijn K. Dankjewel, joh. Dan mag staan Friesland Joert.
Ja, ze waren erin. Want er komt Henk de Jong, de hele Frieske enclave van de Graafschap. Henk de Jong, Sander van der Heijden, Mark Diemers. Die ben al hier te gast bij Friesland Joert. Dat is het groet. Zeg van. Fries dicté. Mij, Arjen de Boorders. En je kun je opjaan. Doch vooral mij, de waarspelling binnen fantastisch bij deze dus. En doch mij op het Oudehuis de Tjerkhof. En nou, het wordt in ieder geval een mooie happening. Meisje en al, het Friesk dicté. Wiebe, prachtige clip. Mooi nummer ik trouwens. En wat een geweldig talent hier uit Friesland. Zit u met nou de gek om te sterken, Volkert? Ja, klopt. Ja, want hier is die poster. Een hele mooie poster is dit trouwens. Die is op die oude onhuurse dikke buik van mij. Ja, verhuur het er maar weer in. Ja, dus daar hingen we het even over. We zeiden van, dan moest ik gewoon, als de trollout en er eens moest die poster gewoon lekker voor die buik. Ja. Dan is er geen haan die er nog krijgt. Nee, hè? No? Meer van die rotgeintjes of net? Nou, misschien wel, ja. Ik ben sterker dan jij, hè? Oh ja? Ja? Nee, dat is het nooit van mij. Nee, kies hem alleen vallen. Wat staat erop eigenlijk? Nou ga 1, 2 en 3 June 2018. Ja. Hokert, Warkum.
Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ja. Het Hoektfestival, dames en heren, in Warkum staat weer op het programma. Het aanwezig van de organisatie ben je in de studio. Voor hoeveelste keer is het eigenlijk? 8e keer dit jaar. 8 keer? 2018. Ja. Ben je hem direct mee begonnen of net? Hoe zit het eigenlijk? Ja, bent u ermee begonnen? Ja, met een dom idee eigenlijk. En we dachten een leuk feestje op het strand. Ja, maar alle dingen beginnen met een dom idee. Hè? Ja, daarom met een potje bier. En de 8e keer dit jaar. En klein begonnen en het is behoorlijk groot geworden. Ja, hoe grut is grut? Nou ja, kijk, het is een vrij toegankelijk festival. Dus mensen die lekker naar het strand toe gaan, die kunnen gewoon komen. 6000 man hadden we vorig jaar. Wow. Het hele weekend. Ja. Wat game je ervan? Sporten, heel veel sporten. Ja, heel veel sporten. Ja, dank je. Ja. Volkert Boer die er net mee. Moest gewoon meedoen. Ja, nee. Alle 3 dagen, dan heeft het ook geen buk meer. Mijn vrouw die sport ook fanatiek en die zei, ga nog een keer mee. Dat komt nog wel. Ja, zeker. Maar kitesurfen, windsurfen? Oh, dat is wel te gek. Ja, zeker. Slacklijnen, BMX'en. Wacht even, slacklijnen? Slacklijnen, ja. Zo'n flexibel koord. Oh jee. Ja, dat is cool. Ja. BMX, yoga voor de ontspanning. Oké. Beachvolley. Ja. Mis ik nog wat? Nee, ik weet het eigenlijk niet. Ah, nee, vallen meer. Heel erg veel, ja. Veel dingen voor kinderen ook. Superveel kidsactiviteiten, gratis. Hoe kom je hem op dit soort sporten? Ik bedoel, test je hem van tevoren bij meesten van wat zullen we organiseren dit keer? Of is dit gewoon een aanbod van we doen BMX en we doen dit en dit en kies je zelf maar? Nou, eigenlijk wat wij gewoon heel erg cool vinden, dat zetten we neer. Ja. En mensen die hoekt zijn. Dus jongens komen ook wel en meisjes komen naar ons toe van deze sport vinden jullie dat leuk? Ja. En zeggen kom maar. We hebben een grote klimtoren trouwens ook nog. Echt nog? Ja, zeker. Ja. Organiseren ze hier een ding, maar wat voor sporten dus toch zelf? Longboarden, slacklijnen, hardlopen. Dus die favorieten zitten er. Oh ja, reetrieden. Ja, dat wil nog wat minder, hè? Nee, kaatsen. Of kaatsen? Oké, kaatsen toch? Keertsen. Je bent toch nog keertsen? Ja. Oké, leuk man. Kijk, we hebben gewoon. Oké, spannend. Hartstikke mooi. Goed, ja, het is meerdere dagen. Hoe zit het? Een soort camping erbij. Iedereen kan maar komen en gewoon eigenlijk het hele weekend sport en nog eens een keer sport. Ja, festivalcamping op het terrein. Ja. Dus feestje. En zaterdagavond feest in de tent, muziek, biertje. Ja. Duizenden mensen. Waar komen ze intussen wij? Net alleen uit Friesland, denk ik. Nee, zeker niet. Uit het hele land. Mensen uit Duitsland ook nog. Het is toevallig een Duitse vakantieweekend dan. Dus heel veel Duitsers. Vandaar dat we ook braadworst daar hebben. En bier. En, nee, is een hele dikke buik van. Nou, maar. Precies. Ja. Nee, het is gratis enter. Dus iedereen kan gewoon komen. Voor de camping moet je betalen. Kan je bij ons via de website kan je dat, bestellen. En het feest ook. Zaterdagavond hebben we echt een heel leuk feest. We hebben een tent op het strand neergezet. Met de voetjes in de zand. Ja. Lekker springen. Ja, dat wordt heel leuk. Sporten, kist doen lekker lang leven de lol. Door dat een oerke zit er bij met een competitief verbond nog in. Maar horen we door je wedstrijden? Dat zou kunnen gaan gebeuren. Ligt over het weer meewerkt. Als het wind waait, dan hebben we een aantal grote internationale kiters. Ja. Die gaan dan Games of Hoek doen. Games Kite, of hoe heet dat ook alweer? Ja. En dan gaan die mooie shows geven en een beetje strijden tegen elkaar. Ja. En dat kan ook bij het slacklijnen gebeuren, bij BMX. Het is maar net wie er rondlopen en die we in hun kraag grijpen. Ja. Maar het grootste deel van het publiek wat er dus komt, en bijvoorbeeld op die camping zitten, die komt dan voor de gezelligheid en ze dan lekker sporten dus. Ja, zeker weten. Iedereen doet eigenlijk wel mee. We hebben ongeveer 1500 man die echt actief aan de sport is. En de rest luistert lekker naar de muziek. En we hebben natuurlijk leuke foodtrucks. Dus ja, je kan klinkt steeds leuker. Je kan lekker chillen of gewoon heel actief meedoen. Ja. Nou goed. Hoe het waar, daar worden we net aan. We gingen gewoon uit dat het mooi waar. Ik hoor dat het Noorderwind wordt. Ja, mooi. Ja, dat is knap. Ja. Mooi, man. Goed, het Hoektfestival. Ik neem aan dat er een site is of zo wat hennen? Hoekt-event.nl. Ja. Nou, wat wil je nou meer? Ja. Oké. En helemaal inschrijven. Welke doe je mee? Ja, kitesurfen natuurlijk. Ja, hè? Ja, zeker. Ja, ik zeg het van de week weer even. Ik ga even zien, ik had net mij die, maar ongelooflijk hoe spectaculair het is. Waar was je dan? Ik wie op Schiermonnikoog. Schiermonnikoog. Ah ja, hartstikke mooi. En dan hang je in de loft. Echt, ik denk, dat had ik nou een beetje afval. Nou, als je nou bij Hoek komt, zie je dat ook. Ja. En je kan het zelf ook een les nemen. Ja, je hebt geweldige hoeken daar in Warkum voor de kitesurfers, toch? Nou ja, dat is eigenlijk, je vroeg waarom we begonnen. Ja. Hoek is eigenlijk, ik ben een kitesurfer, ik ben de hele wereld over geweest, maar Workum is de allermooiste spot van eigenlijk de hele wereld. Ja. Nou, dat Jerk ik was van de kenners. Ik had er echt geen verstand van, maar die zit echt een unieke plek ervoor. Hè? Ja, en nou, iedereen die Workum kent, je loopt het bruggetje over en in één keer allemaal natuur. Ja, en die spot is zo goed. Dat is hartstikke mooi. Daarom zijn we ook heel blij dat we daar een evenement mogen geven. Ja. En dat kunnen laten zien hoe mooi eigenlijk de achtertuin van Friesland is. Hoekt Festival dus op internet. Meer informatie. 1, 2 en 3 juni. Leuk dat we weer. Succes. Ben je al met de tarieven bezig of net? Met de wat? Met de voorbereiding? Ja, al maanden. Ja, nee, maar ik bedoel al bouwen en dat soort. We beginnen volgende week woensdag, maar gisteren hadden we de crewmeeting. Barbecue en bier. Ja. Helemaal top.
Dus, dankjewel. Top dat je me door hebt. Ik vind het ontzettend leuk om het te stiepjen. Dames en heren, net stenen, maar erheen. En lekker sporten. Dankjewel, succes. Oké. Hoekt, Festival Warkum. Ik ga naar Mark Endhoven en Frank. En nou ben ik jouw achternaam even kwijt. Affolter. Ja, precies. Dankjewel. Hij is niet makkelijk, hè? Nou, nee, maar ja, dat heb ook zoveel namen. Mark, even naar de dame die ik eerder in de uitzending had. Heb je al een paar keer... Ja, Mireia. Ja. Wat een stem. Ja, goed hè. Ja, en je ziet het, hè, wat een talent er in Nederland rondloopt eigenlijk. Jong talent, net 17. Ja. En ja. Hoe is het voor jou om mee op te treden soms? Want je hebt wel met haar gezongen, hè? Ja, nou ja, ik begeleid haar. Ja. En ja, ontzettend leuk natuurlijk. Ja. Zeker ja, ook de gedrevenheid die ze zelf ook heeft. Dat triggert mij ook. Ja. Dan denk ik, dat is een meisje die echt graag wil. Ja. En er alles voor over heeft. En nou, dat gaat goed komen, denk ik. Je bent druk, altijd met de muziek. Zolang ik je hier al in de studio heb, altijd projecten, leuke dingen, succes ook. Even naar jou en Frank. Is dat onderdeel van een groter verhaal? Dan laten we het hopen. Ja. Nee, maar optredens, cd's... Nou ja, kijk, zowel Frank als ik zijn heel erg druk met eigen projecten ook. Ja. En we ontmoeten elkaar een aantal maanden geleden. En toen was er een muzikale klik. Ja. En een vriendschappelijke klik. En ja, wat dat toe zal resulteren, dat gaan we nog bezien. Ja. Maar goed, nu ga je wel met z'n tweeën al optreden. Heel veel geoefend of hebben jullie al een aantal keren op de planken gestaan? Nee, nog niet. Het is eigenlijk ons tweede echt optreden. Oh jee. Ja. Oh, fantastisch. Dus, en jij hebt de tv-primeur. Ja, nou, daar ben ik heel blij mee. Leuk, ja. Wat voor projecten doe jij normaal gesproken? Ik ben bezig met een musical, The Elephant Man. Oké. De man die een beetje verwrongen lichaam had en tentoongesteld is in 1880 in Engeland. En daar gaan we 10 dagen in Amsterdam mee draaien in oktober. Zo, dat is een heel project. Ja, dat is groot. Dat is echt groot. 11 man op toneel, 12 man orkest. Flink uitpakken. Ja. Maar met Mark, bestaande nummers? Of zijn jullie daar ook in een soort schrijversproces mee bezig? Gaan we ook naartoe. We gaan ook eigen nummers doen. We doen een heel breed repertoire van... we noemen het van... Zonneveld tot Pavarotti. Van Zonneveld tot Pavarotti. Dat klinkt veelbelovend. Klassiek en cabaret-achtige dingen, theaterachtige dingen. Maar ook, het kan ook pop zijn. Het kan alle kanten uit. Hard rock misschien, heren. Slayer? Ik ben voor Slayer. Haha, goed zo. Nee, laten we niet over Slayer hebben. Jullie maken prachtige muziek. 2 goede zangers, een geweldige pianist. Welk nummer ga je doen? Ik ga een van de mooiste nummers ooit geschreven doen. Het dorp van Wim Sonneveld. Dan ga ik mij heel snel stilhouden. Live in Noorderveen. Thuis heb ik nog een ansichtkaart, waarop een kerk, een kar met paard, slagerij van der Ven. Een kroegenjuffrouw op de fiets, het zegt u hoogwaarschijnlijk niet, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, een carrière tot op de keien. Het raadhuis met een pomper voor, een zandweg tussen koren door, het vee, de boerderijen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Wat leefde eens eenvoudig toen, in simpele huizen tussen groen, met boerenbloemen en een heg. Maar blijkbaar leefden ze verkeerd, het dorp is gemoderniseerd en nu zijn ze op de goede weg. Want ziet hoe rijk het leven is. Ze zien de televisiequiz. Een leven in betonnen dozen. Met flink veel glas, dan kun je zien of het banksel staat bij Mien. En de dressoir met plastic rozen. En langs het tuinpad van mijn vader. Het tuinpad van mijn vader. Zag ik de hoge bomen staan.
Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. De dorpsjeugd liet wat bij elkaar, in minirok en Beatlehaar, joelt wat mee met beatmuziek. Ach, het is een goede recht, de nieuwe tijd, het wat u zegt, maar het maakt mij wat melancholiek. Ik heb een vaders nog gekend, ze kochten zoethout voor een cent. Ik zag een moeder touwtje springen. Het dorp van toen, het is voorbij. Het is al wat alleen voorbij. Een aanzicht in herinneringen. Toen ik las het tuinpad van mijn vader. Het tuinpad van mijn vader. De hoge bomen nog zag staan. Ik was een kind, toen kon ik weten, dan dat voorgoed voorbij zou gaan. Wauw. Mark, Frank, straks na 3 kom ik weer bij jullie terug. Praten we erover, maar dan hebben we nog zo'n mooi nummer. Ik ga even naar een band. Als ik zeg dokken met omkringen, zeg ik het dan goed? Ja, dat zeg je helemaal goed. En Bad End, is ook nog een naam? Dat is ook nog een naam. Goed? Ja. Allemaal goed. Zullen we naar trein even praten over, want je bestaat ook al even, hè? Ja, we staan ook al even, ja. Hoog tijd dat je eens een keer in Noorderwien spelen. Ja, dat dachten we ook zelf, ja. Okay. Zullen we spelen? Ja, we gaan even wat doen. Welke game dan? Donker. Oké, live in Noorderwien, de band Bad End. Als het na donker nooit meer licht wordt, blijf je dan bij mij. Als na de regen niet meer droog wordt, blijf je dan bij mij. En als mijn hart van steen blijft, blijf je dan bij mij. Als na een storm de wind blijft razen in mijn kop, blijf je dan bij mij. De avond valt, zo'n stil geluid. Trek je jas aan, we gaan eruit. Neem me mee, weg van hier. Trek je jas aan, bij de portier. En laat ons feesten, als de laatste dag. Laat ons alles doen wat van God niet mag. Neem me mee, weg van hier. Laat me verdrinken in jouw wereld van plezier. Als er na vannacht weer morgen komt,
blijf je dan bij mij. Als grijs en grauw de kleuren van mijn leven zijn, blijf je dan bij mij. En als de fles mijn vriend wordt, blijf je dan bij mij. En als ik zelfs in het eind geen eind meer zie, blijf je dan bij mij. Applaus voor Bad End. Straks praten we over de band. Ze besteden al even. Smijt je dus onder oren dit soort muziek. Lekker om ze te hebben. Bad End dus live in Noorderwien. Tot na de break. Het zijn weer kortingsdagen bij Kras. Kortingsdagen? Ja, bij Kras. Dus mis het niet. Boek nu een heerlijke reis en profiteer van korting tot wel €300 per persoon. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. De mooiste merkmonturen vind je bij Pearl. Dus ook die van Fossil, Tommy Hilfiger en Esprit. En nu tijdelijk alle monturen voor maar €10. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Kras kortingsdagen. Nu met korting tot wel €300 per persoon. Nu voor IKEA Family-leden 10% korting op alle keukens. Exclusief apparatuur en handgrepen. De actie loopt tot en met zondag 17 juni. Kom nu naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Dat wordt inslaan! Alleen deze vrijdag tot en met zondag 1+1 gratis op alle make-up. En ook alle aanmerkgezichtverzorging en reiniging 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Besteed vandaag je vakantiegeld bij Vrijbuiter en win het hele aankoopbedrag terug. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Friese Opel dealers Citon, Dynam of Engels Mavinia staan van jou klaar. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Maud Schreurs met het NOS Journaal. Rusland moet volledig meewerken met het onderzoek naar de ramp met de MH17... en de bevindingen van het internationale onderzoeksteam serieus bekijken. Dat zei premier Rutte op de wekelijkse persconferentie na de ministerraad. Volgens hem is nu duidelijk dat Rusland betrokken is bij de vliegramp en niet heeft meegewerkt aan het onderzoek. Rutte benadrukte dat het achterhalen van de daders van het neerhalen van de vlucht MH17 een absolute topprioriteit is van het kabinet. Eerder vandaag besloot het kabinet Rusland officieel aansprakelijk te stellen voor het neerhalen van het vliegtuig in 2014. Dinsdag wordt de kwestie besproken in de VN-veiligheidsraad. In het Haagse jihadproces zijn in hoger beroep 6 verdachten veroordeeld tot celstraffen tot 5,5 jaar. Eerder kregen ze tot 6 jaar cel opgelegd. De zwaarste straffen zijn voor Syriëganger Hisham L.O. en Azzedine C. Die laatste had zich volgens het gerechtshof ontpopt tot het gezicht van een organisatie in de Haagse Schilderswijk. Daar werden jonge moslims geronseld voor de gewapende strijd in Syrië en aangezet tot haat. Filmproducent Harvey Weinstein heeft zich aangegeven bij de politie in New York. Weinstein wordt door meer dan 70 vrouwen beschuldigd van seksueel misbruik en wangedrag. De politie in New York zou op het punt hebben gestaan om hem op te pakken en daarom heeft hij zich nu gemeld. Naar aanleiding van de zaak Weinstein ontstond de MeToo-beweging, die een brede maatschappelijke discussie over seksuele intimidatie op gang bracht en internationaal leidde tot vele beschuldigingen en aangiften. Bij een scheepsramp in het noordwesten van Congo zijn zeker 49 mensen om het leven gekomen. Het schip kapseisde op de rivier de Congo. Onduidelijk is nog hoe dat kon gebeuren. Het is ook nog niet bekend of er overlevenden zijn.
Het weer: vanmiddag ontstaan er stapelwolken en her en der kan dat uitgroeien tot een onweersbui. Het wordt 23 tot 26 graden. Het weekend wordt zonnig en erg warm. Lokaal kan het 30 graden worden. Dit was het NOS Journaal. Asus, het tweede uur van Noorderwind Live. Live muziek, maar ook nog een leuke peteer naar de bar. En we gaan Bartelin. Wat dat is, dat is aansiëren. Nee, de reclame. Graag dadelijk. Altijd al een echte Chesterfield willen hebben? Kom dan nu naar de actieweken bij Delta Chesterfield in Akrum. Nu hoge kortingen. Waanzinnig veel keuze uit nieuwe, gebruikte of vintage Chesterfields. Delta Chesterfield in Akrum. De grootste Chesterfield specialist. Of ga naar chesterfield.nl. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu met de unieke 365 dagen Morgana slaapgarantie. Morgana. Goed en gezond slapen. Hal je trawal, wielenwalen, aaitjerren, douwstrieken, gauwoord. Het Grut Fries Dicté komt er weer aan. En dit hier een speciale editie op 21 juni met zo volle mogelijk deelnemers. Op het Oudehuis de Tjerkhof in Ljouwert. Door mij en vestig je mij een nieuw record. Valkenflappen, Ian Assig, koord klommerje. Meld je aan op friesdicté.frl. Elke nie een keer meidwan. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Nog 1 uur te gaan. Straks nog optreden hier van Mark en Frank. Dan neem ik ze maar even mooi bij de vleugel. Berend zal nog optreden. Bent het Dokkum en Omkritten. En Govert zal u in rock'n'roll sfeer brengen. En we gaan Bartelien. Hast u ooit wel eens van Bartelien jet? Nee. Sla maar één opletten. Oké. Ja, dat is bijzonder. Dat komt eigenlijk uit Baskenland wij. En dat wil ze een beetje in Friesland introduceren. Had met taal te krijgen. Enfin, dat zullen we aan ze zal je mij krijgen. En ik heb begrepen dat Siep van der Ploeg en de club ook nog even welkom in verband met Simmertime. Ondertussen zit ik bij Wietse hier. En Wietse is van Neushoorn. En die komt hier mee, joh. Is het jongen je neven? Ik ga geen doel hoor. Ja, jongen je neven. Dat is niet aan jongen. Ja, mooi. Dat is op zijn ouders, ja. Ja, prachtig man. En wordt dat Dirk bottelt in jou doen? Ja, in merk. Het Frieske merk hier. Is er wat in je neven drinken of net? Nou, ik doe wel graag altijd mijn bitter lemon. Kist dat? Ja. De straaljager. Ja, heet het zo? Ja. Maar zit er vaak bij, hè? Want de volgende dag dan wist er niet vol meer van. Ja, maar dat heb ik met whisky ook trouwens. Ja, precies. Dus meestal meer een bier, man. Hey, Jeren Vlien had wij, herinner ik me al eens een interview, hoorde hier een sponsordeal met een whiskymerk. Ja, klopt. Botst dat? Of is dit gewoon van het ene van het oren? En hij dat mee horen we denk ik nederige zaal om dit soort sponsordeals te doen? Als je dat whiskymerk, dat weer in Romein in de Westerkerk. Sinds we mijn neushoorn werken we ook samen met dit merk. Uit Ljouwert is wat dichterbij. Okay. En dat leidt dus ook wel meer proberen dat is tegenwoordig sowieso, hè, om het dicht bij huis te houden. Ja. En het zit maar een paar stretten tussen. Ja, dat is weer. Ja. En dit is dat op is Sabelli. Ja, dit is eigenlijk zo'n idee wat van uw vrijwilligersgroep kwam. Wie iemand die zei van, nou, ik heb net zelf een drankje ontwikkelen door eigenlijk wel meer partijen door dat door. En hij is best wel ook voor oorlieven bezig geweest. En ik vind trouwens, hij is ook lekker. Hij is wat een beetje zwiertig. Dus ik ben net zo'n even man, maar nee, is prima. Ik zeg jongen, hoe neemt het uit met Bethlehem? Wat zei ze dan? Dat wie de straal, ja. De straal. Ik denk dat ik die nog wel eens app. Hoe heet het ook wel? Hey, Wietse, even kwad. Straks, we hadden hele uren nog Neushoorn. Wat springt voor het idee? Stinkst te gek dat we dat hebben.
Nou, ik vind het heel naïef. Dat ben we nog langzaam. Meestal in neushoorn.nl. Kun je even zien wat er komt. Er komt naar de helft. Maar wat ik zei is dat dit naïef is eigenlijk de eerste keer dat ik zei van oké, als dit kan ik volhouden. Is dit een programma waar ik echt trots op. Maar gewoon alle diversiteit. Neem ze binnen ja, als je daar bent, we hadden wel een stuk wat van die blockbusters noem ik het maar. Daar ben natuurlijk de Douwe Bobs, daar ben de Nielsons, dat is volle bak. Danny Vera, dat soort. God jongens, soms maar eens uitdenken. Ja, nee, maar ik ben al je naam. Ja, maar ook op het gebied van hip-hop. Per Guillon, die we samenwerking met bijvoorbeeld met Puna door. Ja. Dat is naam als Revego, Jong Internet. Van die jongen. Dat is een nieuwe generatie. Ja, en ik de heavy metal hebben per goede naam. Lepers, Aborted, Hypocrisy. Daar ben ik. Maar dan komen de meesten van Heinde verder dan daar. En als elke week de meesten derde diversiteit in kist houden. En dan geef je een goede content. Maar het was heel. Dus echt gewoon wat zei van die Australië cassette intro. En wat Jip erop ingeeft, is een liedje wat Jip erop ingeeft. En ik heb weer een gutter sale uitpakken. Hoe meer jaren aan, hoe die programmeer. Kaarten van Slayer trouwens. Ik ben ook geen Slayer, man. Nou, ik had het voordeel dat ik een gastenlijst had. Ah, nee, ja, dus, nee, serieus. Daar is toch nog geen kaart nog. Ja, ik weer als eerste. En ik heb mazzel, ben 10 minuten weer uitverkocht. Ja. En ik dacht heel relaxed, dat valt wel wat. En ik weer toen, ik nog een uur uit bed. Ik denk, nou, ik log even in de kikaartjes. En dus dit is een gastlijst. Ja, ik heb wel even hinderting, ja. Rot, jongen. Ja. Zwolle, hè, IJsland. Ja, zeker. Ja, nee, maar ik trof van Hoorn, die wie hier bij kaarten van Hamburg. Ja, dames en heren, dat zullen ze de rest van uw leven wel achtervolgen. Straks gaan we naar de hoeken van de studio. Want dan jaren we Mark en Frank, om het samen te drinken. Bad Ends en Goverts. Maar eerst, BB Rexha. Baby, lay on back and relax. Kick your pretty feet up on my dash. No need to go nowhere fast. Let's enjoy right here where we at. Who knows where this road is supposed to lead? We got nothing but time. As long as you right here next to me, everything's gonna be alright. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, ride with me. See where this thing goes. If it's meant to be, it'll be. It'll be, baby, if it's meant to be. I don't mean to be so uptight, but my heart's been hurt a couple times by a couple guys that didn't treat me right. I ain't gonna lie, I ain't gonna lie, 'cause I'm tired of the fake love. Show me what you're made of, boy, make me believe. Whoa, hold up, girl, don't you know you're beautiful? And it's easy to see. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, ride with me. See where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. So come on, ride with me, ride with me. See where this thing goes. So come on, ride with me, ride with me. Baby, if it's meant to be, maybe we do, maybe we don't, maybe we will, maybe we won't. But if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Sing it, baby. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Let's go. So won't you ride with me, ride with me. See where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be, if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be, if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. Lekkere muziek. Zo, op deze vredemiddag of in de verhelling kun je nog dit programma zien Snijdermoorn op televisie. Of alle clips apart nog zien op www.youtube.com/Noorderwind. Intussen al meer dan zo'n heel miljoen views in totaal. Dus daar ben we stiekem wel trots op. Want dan ben net alleen een vrood verneemd artiest, maar er zit ook een heel groot jong talent bij. Jong talent is Mark en Frank net meer. Maar ze zijn altijd wel lekker fanatiek bezig. Hoeveel projecten ben jij momenteel mee bezig? Want ik heb het idee dat het altijd één grote Ik kan het bijna niet. warboel van projecten bij jou is. Nou, dat is wel een beetje zo. Nee hoor, het is toch wel heel...
Er zijn een aantal projecten waar ik me echt op focus. Dat is één met Frank natuurlijk. Met Laurens Verrooyen gaan we concerten doen. Ja. De bekende pianist. Hè. Grappig, hoe ben je die dan weer tegengekomen? Ja, ik moest een keertje optreden in een kerk in een concert. Ja. Met het Amsterdamse Jeugd Symfonieorkest. En daar viel de pianist uit. Oh. En toen zei zijn management, was een vriend van de regisseur, van speel mee. Daar had hij niet zoveel trek in eerste instantie. En uiteindelijk heeft hij het toch gedaan. Ja. En toen was er een klik. Okay. En nu inmiddels mag ik af en toe aanschuiven bij de concerten. En zijn we voornemens om de wat grotere concerten te gaan doen. Ja. Met als titel van van Italiaanse opera. Ja. En dan door het land kiezen we dan. Het kan van Italiaanse opera tot Friesland wezen, bijvoorbeeld. Ik ben er altijd voor, zeker Friesland. Neem Friesland vooral mee. Absoluut. Maar goed, met Frank dus druk bezig. Dit zit nog wat in de ontwikkelfase dus. Nee, absoluut. We hebben zo'n leuke klik. Ja. En muzikaal zijn we behoorlijk breed georiënteerd. En aan elkaar gewaagd. Dus volgens mij moet het helemaal goed komen. Ja. Jullie gaan zo een nummer van Ramses Shaffi doen, volgens mij. Die ken jij goed. Of die kende jij goed, hè? Nou. Meegespeeld. Ken je Ramses ooit goed, is de vraag natuurlijk. Ja, ik ken hem zo slecht dat ik dat ook weer niet weet. Nee, ik heb met Ramses mogen werken. En hij was heel apart en heel... Het was een man die heel veel inspiratie gaf. Ik heb ooit eens met hem... Hij deed een pianospel. En dan begon hij met 1 noot. En dan moest je daarop improviseren. En we hebben ooit eens ongeveer 1,5 uur gedaan in het Amerikaan Hotel in Amsterdam. En daar heb ik zoveel van geleerd. Door gewoon te kijken, het absorberen van zo iemand. En het was een ontzettend amabel mens namelijk ook. We kennen hem natuurlijk altijd als de dronken man, maar dat was hij natuurlijk niet altijd. Een heel warm mens, wat je al zei. En hij leefde voor die muziek, anders kun je die muziek op die manier ook niet brengen, denk ik. Nee, ook dat niet. En we zingen dan Laat Me. En het is zo op hemzelf geschreven dat we hadden het net in de auto over van... Het is best wel moeilijk om zo'n nummer te zingen, omdat het echt van hem is, echt. Maar het liedje... Terwijl het een vertaling is. Ja, ook dat. En het liedje verdient ook om te blijven worden gezongen, denk ik. Hè? Dat wel, ja. Ja, absoluut. Ja. Druk dus. Musical. Met Mark in de weer. En daarnaast dan nog proberen of je dat... Wel genoeg, hè? Ja, dankjewel. Ja, je hebt iets meer... Nou ja, ik hoor het wel. Dit wordt druk. En jullie komen volgens mij absoluut weer terug. Jullie gaan een nummer doen. Laat me. Dat is echt mooi, hè? Laat me van Ramses Shaffi. Ja. Ik ga me stilhouden. Ik ben misschien te laat geboren, of in een land met ander licht. Ik voel me altijd wat verloren, al toont de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen, kathedralen, van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen, dat houdt de zaak in evenwicht. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, ik heb het altijd zo gedaan. Ik zal mijn vrienden niet vergeten, want wie me lief is, blijft me lief. Waar ze wonen moest ik weten, maar ik verloor een laatste brief. Ik zal ze heus nog wel ontmoeten. Misschien vandaag, misschien over een jaar. Ik zal ze kussen en begroeten, het komt vanzelf weer voor elkaar. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, ik heb het altijd zo gedaan. Ik ben gelukkig niet verankerd. Soms woon ik hier, soms leef ik daar. Ik heb mijn leven niet verkankerd. Ik ben geen bezitten, heb geen bezwaar.
Voorlopig blijf ik nog jouw zanger. Jouw zwarte schaap, je trouwe fan. Ik blijf heel lang, het liefst nog langer. Maar laat me blijven wie ik ben. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me mijn eigen Ik heb het altijd zo gedaan. Piekenvel, fantastisch. Frank achter de vleugel en Mark hier als zanger. Kom alsjeblieft weer terug. En met welke musicalrol, maar vooral als duo. Geweldig, klonk goed. Nou, voor de mensen die ons willen volgen of nog even wat willen beluisteren, www.markendhoven.nl, daar staat alles op. Ja, super. Dankjewel voor jullie komst. Applaus, dames en heren! Markendhoven.nl. Zie ik je hem op en je krijgt een geweldige zanger. Zeg maar naar voren. Ik ga even naar de bar, want er staat Elmar Kuiper. En Elmar Kuiper, Mark Sissen, die doet van alles. Maar die zit wel gewoon het Bartel in. En misschien hebben we er al wat van lezen. Als je er niks over lezen, zet snij de televisie even aan. Dan is er een speciale documentaire maken door collega Bart Kingma. En die leidt uit wat het Bartelien is. Elmar, nog zal ik een poging aan om te lezen wat het is. Maar ik denk dat het beter is. Het is in ieder geval uit Baskenland. Ja. Eigenlijk oerkwam naar Friesland. Maar je nog landen, om het zo maar zo te drukken. Kun je uitlezen wat Bartelien is? Nou, dat is een improviseerde vorm van liedkunst. Daar een stukje cabaret in zit, maar ik, dan maakt een lied jongen op een, dan krijg je een thema op. Ja. En dan maakt hij maar redden en dan maakt hij op riem jongen. Ja. Vaak op een bestaande melodie of een eigen melodie. In ieder geval maar het riem goed wezen, het meteren met ritme maar goed wezen. Maar goed, ja. Zo vier bij wij nog net, ja. Maar ik heb bijwennen, ik heb daar West in Bilbao en er waren 15.000 mensen. Ja, ongelooflijk. Net al jongen. Het is echt het hele families kwamen erop bouwen. En dat zit ik in de documentaire wel zien. Ja, kom eens snijden. Ik krijg het hele verhaal mee. Want het is ook een hele oude traditie daar al. Ja, het schijnt al heel lang dienen te worden daar. En Verzelze had het daar noord achtergrond. Ja. Franco had de Verzelze nogal ontregeerd West of de meesten. De Basken uit de onderdrukking waar hebben ze het Betsolari. Ja, dat is de originele naam, hè? Ja, juist. Ja. Wij hebben de Bartelien van maken. Ja, waarom eigenlijk? Nou, ik dacht Bart King, maar had het de royalties tussen? Dat zien namen neer worden, maar net. Ja. Dat wie mijn eerste in jou en ik. Ik denk, hij sponsor. Ja, nou ja, het Bartelien zit erin, hè? Ja, het Engelse Bartelien. En om bar die denkt waaners varen. Ja. En Boatje metaal, hè? Dat vond ik wel een aardige naam. In de hele 44 ligt het een beetje op de lama's. Omdat dat heel wat op improvisatie gegooid is. In die show, wat is natuurlijk woord van neemt. Omdat er een bepaald thema in de groep gegooid wordt. Dus daar die het mij een heel iets beetje ontdenken. Maar voor de rest is het toch vooral de krijgt het thema. En dat doen we dus aan ik mij Elmar. Ik ga een keurige mail krijgen. Mijn auto, nou goed. En ik zit dus in Elmar. Ik krijg dit thema. Dan mag je er even nadenken. En in die tijd maakt er eigenlijk een soort veske, een soort verhaaltje, een soort poëzieverhaaltje bedenken. En dat moet er live performen, om het heel simpel te zeggen. Elmar, ik jou die de eerste thema, want we kunnen praten wat we willen, maar we gaan gewoon even chillitten en jerlitten wat Bartelien is. Nou, dit is dreig, jongens, want ik ben bij een soort presentatie geweest van het Bartelien in het taalpaviljoen en het is dreig. Ze wonen mij direct voor. Ik dacht, ik nog niet. Elmar, doe best de eerste wolf in Friesland. Stel die even voor onder de meeskin. Dat is de opdracht. Dan krijgt hij ongeveer 10 à 20 tellen. En dan gaat hij even nadenken. Doe best de eerste wolf in Friesland. Denk ertussen zo nee. En dan moet je een soort van performance doen. Een soort gedicht ter plekke bedenken in het Friesk.
dat dus hoe die wolf gaat. En die moet zich dan voorstellen. En het mij dus echt alle kanten opzitten. Het mij creatief, het mij gek, het mij wonderlijk, het hoeft echt net gebeurd te wezen. Maar dat is het Bartelin. Elmar. Ja, leuk dit, hè? Ja, dit is een best niet. Ja. Ik hou in de microfoon. Jongen. Nou joh, mag ik je even steen bloemen? Ja, oké. De eerste wolf in Friesland. Youth ben ik je Bartelier, dat maakt het mij sablier. Ik kan mij grieze poten de grijzoer. Jem skiep die binnen duur. Ik fret je op mijn hoed en hier. Het maakt het mij sablier. Oh, kom hier, do lekker ding. Ren het voort, ons best een kring. Nou ja. Ik vind het reuze knap. Je ziet camera's voor, dit is een studio. En ik ga echt nog iets vergeten. Ja. Let even jaren, want je normaal gesproken gaat het op een melodie. En dit is een van die melodieën. Nou, dat is mijn fout. Dus had je hem toch gekregen, Elmar. Dat doet mij ergens een teken dat het klopt. Dat is eigenlijk de opdracht. Het is of dit nummer van Elvis Presley. Tenminste, dat hadden ze toch bij Bartelin. Of echt nog een horenmelodie. Ja, van Pieter Wilkens. En die is hier toevallig. Die zit hier toevallig, ja. Welk nummer weet ik wel van Pieter? Nou, dat walske, hoe je dat denken, Pieter? Ja, nou is een wals. Nou, hier, we komen eraan wel op. Goed, nou, op een van die melodieën met dus eigenlijk een instant gedicht. Ja. Ik vond het fantastisch. Kom even bij. Ja, ik moet er bij komen. Ik hou die straks nog een opdracht. Oh, ja, best ja. Hartstikke. Volkert, knap hè? Ja, dit vind ik heel knap. Alleen vind ik het weer een beetje beangstigend dat het dan weer hoe die wolf game had. Ja, dat had ik net bedacht. Mooi. Bartelin, onthoord. Ja. Goed zo. Heren, bad ends. Ja, je zit hier lekker onderuit. Ja, even relaxen. Wil je nog even spelen net? Ja, zullen we doen? Nou, dat mij maar nog steen gaan. Ja, nee, goed. Doe je alles in het Nederlands trouwens? Nee, in het Nederlands, Engels en in het... In het Fries? Fries, ja, precies. Welk nummer geef je hem aan? In welke taal? In het Engels, Rosie. Rosie. Dat is oké. Ja? Ja, is hij? Ah! Whole lot of Rosie! Ja, het volgende nummer gaat over een redelijk gezette vrouw. En die mogen er zijn. Gonna tell you a story about a woman I know. When it comes to loving, well, she steals the show. Ain't exactly pretty, ain't exactly slow, but for 2, 4, 9, 6, 6, you can say she got it all. Never had a woman like you. Doing all the things you do. Well, it ain't no fairy story, ain't no stakes and bones, but you give it all you got, waiting in the night is done. You're a whole lot of woman, whole lot of woman, whole lot of roses, whole lot of roses, whole lot of roses, and you're a whole lot of woman. Yeah, yeah, yeah. Well, honey, you can do it to me all night long. Only one who turns me on. All through the night time, right around the clock. Oh, to my surprise, Rosie,
Whole lot of woman, whole lot of Rosie, whole lot of Rosie, whole lot of Rosie. Hey, you're a whole lot of woman. Yeah, yeah, yeah. Whole lot of woman, whole lot of Rosie, whole lot of Rosie, whole lot of Rosie. Ain't a whole lot of woman, yeah, yeah, Ja, zojuist eens op een wat bluesy-achtige rockmanier. Wel leuk. Bad End, maar de is het uit document omkritten. Straks spelen ze nog meer in deze aflevering van Noorderweer Live. Maar eerst het nice. Het Heilige Hert van Cambuur, locatietheater in Gautum. Een sprankelend verhaal over roots, religie en voetbal. Te zien van 13 tot en met 24 juni onder de Tour van Gautum. Boek nu je tickets via hetheiligehertvancambuur.nl. Het Heilige Hert van Cambuur is onderdeel van Onder de Tour, hoofdprogramma van Leeuwarden-Friesland 2018. Hal je trawal, wielenwaal, aigerre, douwstrieken, gauwoord. Het Grut Fries Dicté komt er weer aan. En dit hier een speciale editie op 21 juni met zo volle mogelijk deelnemers. Op het Oudehuis de Tjerkhof in Ljouwert. Door mij en vestig je mij een nieuw record. Valkenflappen, Ian Assig, Koord Klommerje. Meld die aan op friesdicté.frl. Elke nie een keer meidwan. Oh, kijk eens. Daar komen de oude lampen de supermarkt binnen. Wat zijn het er veel! Ik zie bij sommigen al opperste concentratie. Oké, ledlampen en spaarlampen, zijn jullie er klaar voor? En daar gaan ze! Ja, kijk ze allemaal eens in de inleverbak van WeCycle verdwijnen. Wat doen ze dat toch geweldig! Het is natuurlijk ook zo makkelijk, hè? Dus is je lamp stuk? In 2500 supermarkten staat een WeCycle inleverbak. Echt helemaal super! Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja, ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azus, nog een liedje jaloeren mij Noorderwind Live te gaan. Onder andere mijn man die Elvis Presley zong. Jawel, komt dat zien. Maar eerst het nieuws met Dieter Science. Buschauffeurs van vervoersbedrijf Arriva lezen tongens die opnieuw het werk deel. Zou wel skoffen een conflict met de werkjouwer door een nieuwe CAO. Het grootste probleem van de chauffeurs is de werkdruk. Ze zeggen dat ze bot onder druk staan om de krappe dienstregeling te helpen. De vakbonden eerst keer onder oren een schoft van 5 minuten om de 3 uren. Ze gaan terug met de acties onder concrete afspraken lezen om wat onder werkdruk te dwan, zeggen ze. Jonken in Friesland wordt ook in orenregio staakt. Bestuurders van gemeenten in Noord-Eerst-Friesland, provinciale steden en het wetenschap die zullen nou eenmaal vergaderen. Het gaat om commissiegeerkomsten, die zoeken bijeenkomsten wisselen partijen standpunt nu en bezieken ze bij elkaar te komen. De echte besluiten die vallen letter in de eigen geerkomsten van de 3 organisaties. Het gaat eerst om een proef en als het voldoet, dan wordt het met elkaar vergaderen in Trosset en treffen de bestuurders van de gemeenten, de provincie en het wetenschap elkaar 2 keer in het jaar. Het is voor het eerst dat dit gebeurt in Nederland. Vleesverwerker Fion Food sluit per direct zijn slachterij in Ljouwert. Nevens het bedrijf moeten er technische zaken aanpast worden, maar er zijn ook vragen over de keuringsresultaten. De slachterij in Ljouwert verwerkt koude kadavers. Er zullen volle meer kadavers aangekad worden als gemiddeld bij slachterijen. Fion wil nou van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit weten hoe dat kan. Door al die problemen rint de slachterij financieel net goed, zei directeur Eurlings van Fion.
Nou, ik kan u wel zeggen dat wij de afgelopen week forse verliezen hebben geleden in Leeuwarden. En dat heeft er ook toe geleid dat we besloten hebben om nu even te sluiten. Vion hoopt door een paar maanden weer iepen te kennen. Het personeel van de vestiging in Ljouwert zit al die tijd thuis. Prinses Irene is vanmiddag net bij de iepening van de manifestatie Vier de Oude Vienen. De prinses zou het evenement iepenen, maar ze had van haar huisdokter het advies gekregen om een rest te houden vanwege een hersenschudding. Nationaal Park de Oude Vienen is dit weekend mei Vier de Oude Vienen, de haatlocatie van het landelijke natuurfestival Fête de la Nature. De iepening werd nodien door Matthijs Schouten. Hij is bijzonder hoogleraar ecologie en filosofie. Van het waard, het waar, de zinnen erbij. Er zit een matige eerste wien en het is een graad als 24. Morgen weer een simmerse dag met temperaturen van 21 graden in het waardgebied en 27 meer de provincie. Snijn is het 26 graden en na het weekend houden we deze simmerse temperaturen. Zitman, hoe is het mogelijk op 4 gelijke? Ja, dat is keertje in Friesland. Wees erbij. Sneun, 26 maaien, dames haatklossenvrije formage, 12 woeren, mijn naam. Snijn 27 maaien, heren haatklossenvrije formage, 12 woeren, mijn naam. En dames haatklossenvrije formage om alle woeren in Weensum. Zorg ik op knkb.nl. Hal je trawal, wielenwalen, aigerren, douwstrieken, gauwoord. Het Grut Fries Dicté komt er weer aan. En dit hier een speciale editie op 21 juni met zo volle mogelijk deelnemers. Op het Oudehuis de Tjerkhof in Ljouwert. Door mij en vestig je mij een nieuw record. Valkenflappen, Ian Assig, Koord Klommerje. Meld je aan op friesdicté.frl. Elke nie een keer meidwan. Het keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel-dealer Engelsma en Winia. Pieters reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Online vermogen opbouwen. Ik doe feitelijk alles online. Dus ook vermogensopbouw. Maar dat vind ik wel mooi. Dat ik elk moment van de dag overzicht heb, dat ik kan bijstorten, dat ik altijd bij mijn geld kan. Nou, dat kan dus bij mijn bank, bij Hof Horneman. Dat is een goede bank hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. En welkom bij het laatste liedjaloeren van Omroep Friesland, Noorderwind live en het muzikale dwarsplein van Friesland. We beginnen straks terug met Govert. Ik kreeg een mail en zei Govert wil nog eens een keer in Noorderwind optreden. En hij doet dat met Elvis Presley nummers. Dat zullen we als mij meid hier. En bij Rens, de bent u Dokkum en ook kritisch gelijk nog een keer optreden. Maar eerst begin ik naar Pieter Welkers en Siep van de Ploeg. Ja, maar applaus! Ja! Hoe is het? Ja, goed. Ja, Siep? Ja, al dit is een groot applaus of we net live binnen. Kom op. Ik hoop wel dat er groot applaus komt. Want ja, dat is ook de onderling om je hier te vregen. Het grote Simmertime evenement komt weer om. Ja, geweldig. Fantastisch. Simmertime 2018. Ja. En we hadden het van de morgen krijgt de repetitie gewoon weer met het hele spul. En ja, geweldig. Het is nostalgie, maar ook een grote soort nieuwe dingen die we ervan maken gaan. Heel leuke nieuwe sketches. En ja, het wordt weer een groot feest in de grote circus stand op 3 locaties in Friesland. Ja. Dus we trekken terug het land. Vanuit Heerenveen naar even denken, Fransje en dan gaan we naar Dokkum. Ja. Alle windstreken. Wie is er voor de parten, Pieter, om dit weer mee te doen? Ja, nou, wij wonen in 2018 wat speciaals doen. Ja. Nou, daar kwamen we eigenlijk al uit op Summertime, maar dan 2018. Ja. Siep zei het al lang, want er zitten wat dingen bij. Ja. De basis is nog hetzelfde? Ja, de basis is hetzelfde, maar het is toch een heel hoop programma. Ja. Ries, die is... Nee, die er niet meer. Precies, dus dat is wel heel anders. En daar hebben we orengasten. Hubert Heringa doet mooi. Ja. Frederik Smeng doet mooi. Bonne Stienstra het mooie skreun onder de sketches. Okay. Johannes Riepma. Dus we hebben een heel mooie ploeg. Ja. Straalt het ook wel op. Ik haal een soort van clipje, wat sfeerdingetjes jongen op internet. Dikke lol, man.
Ja, we wonen vooral een heel... Een hoop pret onderling. Dat steert voorop. We wonen vooral een heel vrolijk clipkemeidje. Wat vooral het simmergevoel naar voren helpt en de plezier. Wat we maar beleven hadden we muziekmeidje. Nou, dat zit je wel in. En dat proberen we uit te stralen naar ons evenement. En dat is natuurlijk een heel groot evenement. Werd per keer zo'n tours mensen komen kennen. Nou, dat ben je ook een voorstelling. Dus ja, toch aan de lied zitten zien tours mensen die daar net in en kaart verkopen. Gaat hartstikke goed. Ja, het is natuurlijk, kijk, in die tijd, 2018 in Lien toen. Rap, hè? Ja, nou ja, het is dan. Dan ben niks ik ben rood doen, hè? Pieter is niks verloren. Nee, Pieter is er niet. Nee, die bloed honderden jaar gelijk. Maar ja, toen verkochten we bijvoorbeeld wie is dat CD-tijdperk? 84.000 CD's in 84. Dat weer ongelooflijk. Dus iedereen, we hadden zoveel mensen die zeiden, nou, we hadden die CD, hebben we in de auto en als we op vakantie gaan, dan draaien we het nog. En dus Ben van jou, die kennen het ook al hier. Dus ja, dat ben ik de meeste die nou komen zullen. En wat Pieter al zei, Rien zit er hebben bij. Dus het wordt een hele orensimmertime, maar wel met hetzelfde grutske gevoel wat wij als Friesen hadden. Dus de Friese taal en het mooie van Friesland, wat ze nou in de hele wereld, in Europa ook weten, dat we op nummer 3 staan. Maar eigenlijk staan we natuurlijk al hier nummer 1. Maar ja, toch? Let ze dat maar mooi daarin. Maar je net te druk weer. Ik vind het mooi dat mensen al hier komen. Hey, Pieter, even heel simpel. We komen straks die tent in. En wat dan? Dan krijg je gewoon een jong, vullend programma met... Bent al die combinaties, duetten, weet ik veel? Ja, maar het is ook vooral muziek. Hè? Ja, dat bedoel ik. Muziektheater. Hè? Ja, dus er zit wel sketches in, maar het gaat er vooral om de muziek. En ja, er is net zo vol... als het nou culturele hartstikke jost, is net zo vol muziek op muziek met. En dit is ook een programma voor een breed publiek, hè? De jong en oud, de kisten moet gezin hebben. Ja. Dat werkt een van de succesdingen van Simmer 2000. Ja. En nou ook heel duidelijk blijkbaar het uitgangspunt van de hele gezin trainen. Paren bebben, de bij mij. Nou, niks maat. Nou, nee. Maar ik denk wel dat dat gebeurt. Ja. Want wat ik al zei, dan spelen ze tegen bijvoorbeeld met Johannes Riep of zo, dat soort combinaties willen dan zo? Wij zelfs een nummer dat we mooi strijden. Siep en Johannes en ik. Mooi hè, de nieuwe generatie die bij ons komt. Nee, dat is een nieuw nummer. Ja. Ben je maar onderdeel van de culturele haardstad? Nou, ik denk dat alles wat dit in Friesland gebeurt... Is culturele haardstad, hè? Is culturele haardstad, daar kan wel moeilijk van, maar het komt natuurlijk wel goed los nou, ze staan gewoon. En dat is heel positief. En hadden we al wat raads in ons op sommige momenten. Maar nou merk je wel dat die mensen begint al hier wel te komen en alles gaat wel verbinden mij. Maar. En dus wij doen het helemaal op eigen kracht, maar wij stralen het uit naar de rest van de wereld. Ja. Culturele haardstad, daar ben wij echt van. Ja, nee, absoluut. Worstel Zeist, de kaartverkeer gaat goed. Het mooie waar brengt ik wat een beter humeur, maar ik heb het idee in die hele discussie over die culturele haardstad. Leef er vol van genieten. Ik heb in 2009 wel weer in helemaal lief, wist ik net? Ik heb het dan wel kritisch waarom. We mogen graag wat helemaal. Ja, die had er een beetje bij hem. Simmertime, denk ik, Maaike hè? En natuurlijk Riens destijds. Komt er weer iets uit van een single of zoiets? Nou, wij krijgen een nieuwe single uit. Hè? Ja, dat wordt hem ook gewoon. Dat is helemaal... In de Simmertime. Dat is de trekker, zeg maar. Ja, precies. Dat is dan een beetje het live lied. Het opwarmen. Opwarmer. En er komen nieuwe steken aan, inderdaad. Maar dus, het is ook een duurzaam festival. Waar Pieter en ik helemaal mee bezig zijn de laatste jaar. In mijn stichting JIT. En jou terug. En dat zit je er ook heel erg in verweven. En daar zit ik een aantal nieuwe nummers tussen. Ja. Dus wij hopen dat krijgt zulke evergreens worden. Dan ik ga die leven. En Paradies bij Des bij Lucht. Neem maar op. Fantastisch. En alles spul. Ja. Goed jongens, kleer je het met repeteren? Ja. Naar huis? Ja. Even in de tuin zitten? Even een tukje. Even een tukje. Oh, bleek. Dat is een leeftijdshyp, hè? Dat is van mij erbij. Ik sta jongen in Frans in de koornbeurs uitverkocht. Dus we gaan naar Hijk nog wat oordekjes te doen. Hartstikke mooi, ja. Doe nog het weekend ergens? Ja, even zien. Ja, dat is morgen is een privéfeest thuis, bij mij thuis. Ja. En snijn... Januart. Ja, dwarpsfeest, Januart. Ja. Siep in Francis, doe je aan een woord, hartstikke mooi. Man, moet je hem zelf de clip even aankondigen? Ja, mensen, het is ongelooflijk. Wat je hem nou jaren gewoon, ik zou zeggen, zet die radio keihard, want je krijgt een heel goed zin van. In de Simmertime. Dankjewel man, het succes. Simmertime komt er weer aan. En net alleen in Dokkum dus, maar ik nog hier even in horen plakken. Hoort in de gaten, er is een site trouwens, simmertime.frl of .nl? .nl. Dankjewel jongens, succes. Hoi. Simmertime! In de Simmertime vielen wij zo vrij. Rund het vee op het viel.
is het walikelei. Als de zinnen schiet, binnen wij van de partij. Elke vogelshow, kom er maar op uit de les erbij. In de summertime is de mooie tijd. In de graaien green en de bosken zwiet. Van het bloemenpracht, Urabaya, Oesapie. We lezen ons strand, nou wij varen maar eens bootje over het wiet. In de summertime komt die tranen met je. Binnen jongenlang kreeg het alles hyper in. Bij het mannenjacht, horen wij eens terugzien. Als wij bij het vuur, oh dat ik de summertimer ben. Alle remmen los, die, da doe da da da, ja we binnen blind. Da da da, die da doe die da doe da doe da. Da doe da da da, da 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 da. In the summertime, in the summertime, in the summertime, in the summertime. In the summertime, in the summertime, in the summertime, ja dan gaan we ervoor. Is het iedere feest en het leven moet door. Elke liefde op maat, ja was jongen als een koor. Dus allerheerste lied en zo vieren wij het leven bij elkaar. In de summertime vielen wij zo vrij. Ritten vee op het veld, is een walikelei. Als de zinnen schiet, binnen wij van de partij. Elke vogelshow, kom er maar op de lijst erbij. Alle remmen los, die, da doe da da da, ja we binnen blind. Da da da, die da doe die da doe da doe da. Da doe da da da, da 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 da. Prachtig. Mooie clip ik trouwens dat je de radio en haar zag even op YouTube. Frix Mink zag ik daar in ieder geval opdoeken. Oud collega, maar prachtig mooie acteur. En maar natuurlijk Sip Pieter en de hele club. Summertime2018.nl. Meer informatie over het roenreizende muziektheater-circus. Nou, moeilijk vol. Goed. Tizielien, en we krijgen nog een reprise ervan wie ik bij een fantastisch mannenkoor, Edoza, die bestaat al heel lang. Na december komen ze nog optreden, misschien honderden bidden ze dan. En ze vieren een jubileum. En dat brengt mij elke keer bij Neushoorn, want koren en Neushoorn zoekt net heel gauw met elkaar associëren. Maar, weet ze... Ja, we proberen af en toe eens wat oors te doen. Nou, dit is wel heel oors. Nou, zeker hoor. Nee, ik denk aan Ierlien, Jacco de Boer kwam bij mij. Zij 2018 wou eigenlijk zo iets geks doen, maar het Urker Mannenkoor. Nou ja, dan gaan we heen en weer gaan en weten hoe dat gaat. Want ze hadden, volgens mij is het al 4 of 6 gaan ze hier in het circus stien. Ja. En nou, over 2 weken is dat 4. Komen ze hier met daar in een poppodium. Ja. En we hadden een postlet op mij, Trowietse Sterk. Die zegt, hij moet een rock'n'roll stijl maken. Die werd aan volgende week aanboden en dergelijke. Maar ja, het is eigenlijk gewoon een concert van het Urker Mannenkoor. Kijk, zoals ieder oorconcert is het toch. Dat is een groot koor, past dat? Ja, we hebben een groot podium. Ja, nee, maar toch. Ik wil een mannetje 70, 80 of... Ja, ik weet het net exact, maar waar die kant nu, dus het podium is helemaal vol. Ja. En dus ik zie het, dus in plaats van even lekker zitten. Je gaat wat zitten, de doelgroep is misschien iets ouder. Ja. Maar dan proberen we gewoon dat soort gekkigheden wat het waren. En mensen die gewoon die misschien net zo gauw mee in oren aankomen, die drempel is wat minder heeg. Dus dan erin. En voor de rest is het gewoon genieten natuurlijk van als een liefhebber beste meest. Ja. En doe als liefhebber, wat toen naar uit? Neushoorn? Oh joh, dat is dat volle. Ik vind zo'n jongen echt te gek. Ja, ik vind juist die gekkigheden, zeg maar zeggen, als klassieke concerten dat we doen, juist het koor. Maar ik ken ook heel erg genieten van Jong Welen, uitverkocht en nou, sowieso heel mooi, ja. Met volle bak, joh. Leukste weer. Tot de volgende keer, weet je. Neushoorn.nl. Zeker, neushoorn.nl. Er staat prachtige agendas op en er is van alles te doen. Van Urker Mannenkoor tot hiphop, alles in ieder geval. Dankjewel. Die jenever les je steen of net? Hier ligt je steen, die is voor jou. Bliksem, jongen. Nee, Regine, doe krijg hem net. Nee, ik wil de jenever. Dag Govert. Dag meneer. Hoe is het? Goed. Ik kreeg een mail van een vriendin van jou, ja, Esther Algra. Ja. En die zei, ik ga een vriend. En dan kom ik wel eens van een bakje koffie. En Noordwien is zo'n plak. Daar mij meestal nog gewoon
heen gaan en optreden. Mij Govert een keer bij die optreden. Natuurlijk mij dat. Ja, hij stond op mijn bucketlist. Oké, zit er nou hopelijk nog wel wat meer op, toch? Of nee? Ja, een hele hoop. Ik ben net als enige derp, hoor. Oké. Nee. Ja. Doe was optreden. Wat is er aan? Hound Dog. Elvis Presley. Ja. Is een grote fan? Oh. En dorst alleen maar Presley fans? Noemen ze hem? Nee. Voor alle artiesten, van John Denver tot Neil Diamond. Maar je hoort Presley. Ja, en vandaag Elvis. Daar kosten wij? Uit Lemmer. Van de Lemmer. Ja. Hartstikke mooi, man. Zullen we even een feestje vieren? Ja, doen we maar even. Ik ga de studio vol met hartstikke leuke mensen. Die door je het ik onderhouden de Noorderwind-studio. Ik zou zeggen, dak erop. Zullen we maar los? Zal maar los, net. Groundhog! Even. Nee, Govert mag zeggen, hè? Ja. Govert, live in Noorderwind! You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, said you was high class, well, that was just a lie. Well, I said you was high class, well, that was just a lie. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. No friend of mine, baby. Woo! Well, said she was high class, well, that was just a lie. When I said she was high class, well, that was just a lie. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. No friend of mine, baby. Well, said she was high class, well, that was just a lie. When I said she was high class, well, that was just a lie. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit. You ain't no friend of mine, no friend of mine, baby. Woo! Dit is Noorderwind live, dames en heren. Dankjewel. En we proberen altijd iedereen een podium te bieden. En dat ik bij Govert. Er komt Sabbij die waarom. Govert, naai net uit. Maar ik zal Elmar Kuper met het Bartlin vast. Elmar Bloemen, ik is even nadenken. Bloemen, even staan. Het wordt Fontijn. Meester even nog nadenken. Het wordt Fontijn. Ja. Hij is een Bartlin. Dat wilden ze eigenlijk in komende snijden dus die documentaire op televisie naar Friesland te brengen. Dat is eigenlijk googelen met woorden op een bepaalde melodie. Toevallig ik van Elvis Presley in dit geval. Elmar Kuper had echt diep respect voor je. Je hoort alle moed bij elkaar verzamelen om je van televisie te Bartlin. Had het correct in je gedaan. En hij kijkt dus nou het woord Fontijn van mij op. Straks jaren we meer van hem. Govert, kom erbij, jongen. Ja. Voor nou man niet slecht, hè? Nee, dat is ja, jullie zegt. Wat heeft dit? Jullie zegt. Blikje, jongen. Oh, dat mag ik nog even. Ja, hè? Is jongste prodder? Ja, regelmatig. Ja, Noordwijk, dat soort kanten, nu Zandvoort. En Ljoerd Ljouwert. En Ljouwert. Welk nummer is nou doen? Johnny Be Good. Oké, live in Noorderwind. Govert! We're from Louisiana, close to New Orleans. We're back up in the woods among the evergreens. Stood a log cabin made of earth and wood. Where that little country boy named Johnny Be Good. He never really write so well. He could play guitar like a ring in a bell. Go, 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 Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, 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 go. Johnny Be Good, yeah.
He used to carry his guitar in a gunny sack and sit beneath a tree beside a railroad track. Oh, and every day he would sit in the shade, strumming to the rhythm that the drivers made. People passing by, they would stop and say, oh, my little country boy can't play. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, be good, yeah. Woo! One day in time you will be a man. You'll be the leader of a big old band. Millions of people come from miles around. Hear a country boy with his guitar sound. Maybe one day your name will be in light. Say, Johnny, be good tonight. Go, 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 go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, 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 go. Johnny, be good, yeah. Woo! Yeah! Ja, fantastisch, dames en heren. Presley vertolkt terug over van de Lemmer. De best baas, vind ik. Baas? Ja, goed, fantastisch. Dankjewel. Complimenten. Kom maar eens bij. Dankjewel. Dankjewel. Superman. Applaus voor Goldwyn! Heel kwaad, Elmer. Bartley, denk je dat het de koers had of maar het gewoon eens proberen in Friesland en we show gewoon? Ja, maar dat probeer je. En misschien is het wel aardig om de squal wat meer in te bloeken. Ja. Maar het moet heel nog van de groen komen je. En wist wat het is, kist het wel... het moet van de enthousiasme komen, denk ik. Ja. Ik kist wel een heel soort geld in pompen, maar... Nee, maar onderuit. En dan hopelol. En dat zeg ik ook al in het taalpaviljoen. Het is ongelooflijk moeilijk. Dus ik vind het echt heel respectvol dat je het is. Met de camera's en dat soort op. Als een blackout krijgt, kan je die net. Nee, die heb ik wel eens. Ja, nee, en dat kijk me ook goed. Ja, dan vul je maar binnen. Ik jou in de microfoon. Het thema is fontein. Fontein. Ik ben een fontein en ik wil graag spuitje. Maar ik spuitje net, de kunster kan hij zien, jild fluitje. Ik ben een grote visk, maar de bek iepen. Ik wil graag spuitje, maar ik ken het net. Ik wil graag spuitje, maar ik ken het net. Ik voel mij net goed, ik voel mij bad. De kunster ken hij schild fluitje. Ik ben een fontein, maar ik ken het spuitje. Oh, geweldig. Nou, zij zit dus humor erin. Bartley, komende snijden documentaire. Wij jou er in Noorderwien zeker de komende tijd plakken. Dus we krijgen meer van hopelijk dit soort verrassende optredens. Elmar, je hebt respect. Ja. Dank u wel, man. Goed. We gaan net heel lang meer. Ivo, wat best? Ivo. Ivo gaat door de totempaal. Als er een verstoorn is, dan krijgen wij meestal een foto. En ja, wij zijn begonnen met een emotioneel moment vanwege Johannes. Johannes is ontvallen. Ze hebben fleurig eindigen, maar ze hebben boven Lemmy eindigen. Ja. Ik vind dat hij boven Lemmy hing je mij. Er is iemand die dat mooi, de telefoon gaat ik wil nooit bellen. Kun je het toch even oornemen? Ja, hij is erin. Een momentje, ja. En dan hing ik hem, dit is de geersteller van het Nijs-programma televisie. Oké. Maar ik hing hem boven. Ja, er is boven Lemmy. Iemand die boven Lemmy hing je mooi en dat is Johannes. May he rest in peace. Vriend van de show, vriend van de omroep. Net alleen van mij, maar ook van Arjen Overmaat en namens alle collega's. Johannes, jongen. De weer is een fantastische kerel om op bezoek te hebben. En ik hoop dat hij het nice zin had in de hemel. We definiëren dat er wel degelijk een plakje. Ivo, dankjewel. Graag die Willem.
Jongens, Bad End. Spelen ze het weekend in? Ja, gaan we doen. Welk nummer? Met Let Me Net Allinnig. Live in Noorderwien! Geen een dreamt in dream, hele vrouw raast terug. En nou maar. En let me net allinnig. Houd me vast, pak mijn hand. Ik pak die hand, pak mijn nek en doet je in de maat. Uw eigen dans, stop nou net. En let me net allinnig. Nee, nee. Let me net allinnig. Nee, nee. Kom mijn liefste, viel die vrij. Together beginnen wij, droog elke dag. Kom mijn liefste, kom bij mij. Together beginnen wij, droog elke dag. Net zit vast, let it los. Al de beelden in die kop, die eigen niepeltje, schoch me aan, jou die hand. En let me net allinnig. Nee, nee. Let me net allinnig. Nee, nee. Oké, bedankt. Dit weer Bad End en dit week Noorderwien live. Goed weekend en goed na je weekend. Hoi! En nu staat er een tune dat Jerry hem net maar dat komt uit.